De publieke omroep voert actie. Landelijke collega's waren vandaag op het Malieveld in Den Haag. Maar de regionale omroepen waren daar waar ze horen te zijn, in de regio. Wij blijven dus in Zeeland. Goedenavond en welkom. De hele dag zijn wij bezig geweest met een speciale poster die het Zeelandgevoel weer moet geven. En in deze 3 uur durende uitzending zult u er nog veel meer van horen. Zullen we het doen, Elsa? Dit is ons Zeelandgevoel van Ariane en mijzelf. 2 Zeeuwse ringen. 2 Zeeuwse dopringen. We hebben er gisteren een foto van gemaakt en hem opgestuurd aan Omroep Zeeland. Als u nou een voorwerpje hebt thuis waarvan u zegt, dat is nou echt mijn Zeelandgevoel. Het kan ook iets groters zijn wat niet zo makkelijk mee te nemen is. Nou, maak er dan een foto van. Breng hem naar de studio van Omroep Zeeland. De deur staat de hele avond open tot 9 uur. En als het te lastig is, nou, mail hem dan even. En op de website van Omroep Zeeland, omroepzeeland.nl, is alle informatie te vinden. En als u nou toch naar die website gaat, stem dan meteen. Want op die poster moeten niet alleen voorwerpjes komen. Nee, daar moet ook een pakkende tekst bij. Er zijn er al 10 geselecteerd. En daarop kunt u stemmen. En zo tegen 8:45 wordt de uitslag bekendgemaakt wat de, nou zeg maar, winnende tekst is. En dan is ook bekend hoe de poster eruit komt te zien. Maar Ariane, er is nog veel meer. Ja, want we gaan tijdens deze uitzending gaan we telkens naar verschillende locaties. Zo gaan we bijvoorbeeld lopende de uitzending een aantal malen naar onze redactie. Want we gaan u natuurlijk ook op de hoogte brengen van het nieuws in Zeeland van dit moment. We gaan om te beginnen dan ook naar de redactie en daar staat Alexander Dekkers. Ja, goedenavond ook vanaf de redactie hier in Oud-Soelburg. Natuurlijk ook aandacht gewoon voor het Zeeuwse nieuws. Bijvoorbeeld veiligheidsmaatregelen op basisschool De Wissel in Vlissingen. Veiligheidsmaatregelen omdat leerlingen daar van groep 8 bedreigd worden via social media. Bobons speciaal gemaakt voor de Donorweek. Donorweek volgende week, speciale aandacht dus daarvoor. Een speciale Bobons. En ook iets heel aparts. Turnen in een boekwinkel in Middelburg. U ziet het straks over ongeveer 10 minuten. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Ja, Alexander Dekkers die staat dus op de redactie, komt verschillende malen tijdens de uitzending terug. Maar we gaan ook de provincie in. Verslaggever Erik Holm die staat telkens op een andere plaats met een gast. Ja, goedenavond Ariane, hier vanuit Terneuzen met op de achtergrond de Westerschelde. Ik ga hier straks praten met Charles ten Engel over kansen in Zeeland. Want die zijn er volgens hem nog genoeg, onder andere hier in Terneuzen. Daarna gaan we door de tunnel richting Goes, want daar vindt vanavond de kick-off plaats van de landelijke Ride for the Roses, die in 2014, om precies te zijn, 7 september in Zeeland wordt verreden. En ik ga daar praten met Ben de Reu, gedeputeerde van de provincie Zeeland. Erik, we zien je straks. Maar ook in ons eigen pand, daar loopt een verslaggever rond. Dat is Michiel van der Velde. Ja, ik ga hier inderdaad in het pand op zoek naar het Zeelandgevoel. Mensen mogen ook gewoon binnenkomen lopen. Dat kan normaal niet, maar vandaag mogen mensen binnenkomen lopen. Kanaalstraat 64 in Oud-Soelburg. En neem dan iets mee wat typisch Zeeuws is. Heb ik zelf ook gedaan. Ik heb even in onze schuur gezocht en het is een misthoorn van mijn opa geweest. Die heeft hier vroeger een garnalenkotter mee. Die is mee geweest op een garnalenkotter. Nou, zo klonk dat dus in de mist. En ik heb begrepen dat als je aan de boulevard van Vlissingen woont, dat je dat nog steeds hoort. Dus neem gewoon ook iets mee. Zoiets mag iets kleins zijn, mag ook gewoon een foto zijn. Maar kom hier naar ons gebouw toe. En dat is niet het enige vanavond. We hebben ook muziek van onder andere Maarten Termont. Ja, je kunt dus gerust binnenlopen met een voorwerpje, met een foto. Als het maar het Zeelandgevoel weergeeft. Want het gaat niet alleen over regiojournalistiek, maar ook de leefbaarheid van Zeeland. De politiek wil miljoenen bezuinigen op publieke omroepen. En Omroep Zeeland zal dus ook mee moeten betalen. En daar maken wij ons zorgen over. Want het moet wel allemaal behapbaar blijven zonder dat de regionale journalistiek in gevaar komt. Monique Schone, directeur van Omroep Zeeland. Monique, hoe erg is het? Is het binnen 2 jaar klaar? Gaat de deur hier op slot en heeft Zeeland dan geen eigen omroep meer? Nou ja, in het zwartste geval is dat zo. Want van die 25 miljoen die moet worden opgebracht door de regionale omroepen, ja, dat betekent in het zwartste geval dat Omroep Zeeland 1,7 miljoen moet bezuinigen.
Ja, en dat is 1/4 van ons budget met oplopende kosten die er ook nog te verwachten zijn. Dus ja, dan blijft er wel heel weinig over aan programmering. Maar hoe erg is dat als er geen Omroep Zeeland meer is? Behalve dan dat wij dan op zoek naar ander werk moeten. Nou, eigenlijk zou dat natuurlijk ons publiek moeten vertellen. En natuurlijk is het erg dat jullie geen baan meer hebben, maar dat geldt voor een heleboel andere mensen hier ook. Ja, wij denken wel eens van, Omroep Zeeland is de enige organisatie die elke dag zichtbaar en hoorbaar op radio en televisie met Zeeland bezig is. En als je het dan hebt over de participatiemaatschappij, een nieuwe kreet, daar heb je binding voor nodig, daar heb je betrokkenheid voor nodig, want anders doe je niks voor je eigen leefomgeving. Ja, dan vinden wij dat Omroep Zeeland en de PZC daar echt een hele belangrijke rol in vervullen, want wie brengt anders dat nieuws? Wij brengen 50% van alle verhalen. Als wij ze niet brengen en de krant brengt ze niet, ja, dan is niemand meer die ze brengt. Want de NOS gaat dat niet doen. Nee, dan heb je dus de kans dat je moet gaan googlen om te kijken of je eigen woonplaats bij de NOS nog terug te vinden is. Ja. Ja, en het opmerkelijke is, we hebben wel eens geturfd, hè? NOS, hoeveel keer die nou op eigen kracht naar Zeeland is gekomen. Ja, dat was in 1 jaar 7 keer. Dus dan heb je precies het idee van hoeveel aandacht wordt er aan Zeeland besteed. En dat vind ik wel een hele zorgelijke ontwikkeling. Want je had het over leefbaarheid. Ja, het is natuurlijk het uitkleden van de regio. En niet alleen hier, maar ook in het noorden. Radio 2 had de hele dag de uitzending van gisteren. Gewoon precies dezelfde. Dus die konden allemaal gaan demonstreren in Den Haag. Ja. Er waren verschillende acties. Waarom blijven wij in Zeeland? Ja, omdat de focus van de landelijke publieke omroep toch een iets andere is. Daar is al 200 miljoen eerder op bezuinigd, nog een keer 100 miljoen erbij. Overigens in samenspraak met de regionale omroepen. Van die 100 miljoen gaat er 25 miljoen naar die regionale omroepen. En wij hebben ervoor gekozen om daar niet tegen te zijn, omdat wij vinden dat wij ons steentje bij moeten dragen. We vragen ook niet om geld, maar we vragen wel om aandacht voor onze positie. Want die positie staat gewoon zwaar onder druk. En in het zwartste scenario heb je en geen krant en geen Omroep Zeeland meer. Maar je vraagt niet om geld? Nee, omdat ik vind dat wij in onze eigen sector moeten bekijken hoe we die besparingen kunnen vinden. Dat kunnen we door samenwerking met bijvoorbeeld Brabant-Limburg. Daar zie ik echt hele grote mogelijkheden in. Maar ik zie ook heel veel kansen in samenwerking met de PZC. Ja, want hoe zie je dat voor je? Want heel veel mensen zullen zeggen, nou ja, als Omroep Zeeland wegvalt, ja, wat maakt het uit? Dan lees ik gewoon de PZC. Nou ja, ten eerste kijken een heleboel mensen naar Omroep Zeeland en luisteren de radio en lezen geen krant meer. Want dat is echt een ontwikkeling die een soort vrije val doormaakt. Dus dat is naar mijn idee erg, want je moet geïnformeerd blijven, wil je betrokken kunnen blijven bij je leefomgeving, maar ook geïnformeerd kunnen zijn. Ja, en verder denk ik dat je de kosten erg kunt besparen, maar ook kwaliteit kan leveren als je juist met de PZC samengaat. Ja, dat zijn 2 grote nieuwsorganisaties. Je kan elkaar versterken op huisvesting, op bedrijfsvoer, maar vooral ook in de journalistieke kwaliteit. Hoe belangrijk is die regionale journalistiek? Jaap Hennekey, hij is voorzitter van de Raad van Toezicht van Omroep Zeeland en hij vindt het volgende. We worden tegenwoordig overspoeld door allerlei informatie vanuit de hele wereld. Maar wat ik ook enorm op prijs stel, dat is de informatie uit mijn eigen regio. Actueel nieuws over sport, cultuur, evenementen. En Omroep Zeeland voorziet daarin. Ik stel die informatie uitermate op prijs en ik constateer met mij heel veel Zeeuwen, omdat Omroep Zeeland tot een van de best bekeken en beluisterde regionale omroepen van Nederland behoort. Hoe zou Zeeland eruit zien zonder de regionale journalistiek? Ik denk dat dat een ongelooflijke verschraling zou zijn in de berichtgeving naar de mensen toe. Het is de taak van de regionale journalistiek om allerlei zaken boven water te halen die in feite in deze regio spelen. En dat geldt voor overheidsorganen, semi-overheidsorganen en het bedrijfsleven. En die zouden dan op dat moment de kans krijgen om alleen maar datgene te ventileren wat in hun straatje terechtkomt. En dan heb je geen regionale journalistiek om daar een correctie op uit te voeren. Koos Scherphuis. Omroep Zeeland krijgt geld van de overheid. De overheid heeft al 200 miljoen bezuinigd op de landelijke omroep. 100 miljoen dus bij. Daar komt nog eens 100 miljoen bij. Maar wat betekent dat voor Omroep Zeeland? Want dat zijn toch de landelijke omroepen? Van die 100 miljoen gaat er 25 miljoen aan bezuiniging naar de regionale omroepen. En dat betekent, als je dat gelijkelijk zou verdelen, ja, dat er tussen de 1,7 en 1,9 miljoen bij Omroep Zeeland terechtkomt. En dat is zo'n grote slag voor een kleine omroep, want we hebben de beste kijkcijfers. We doen het online heel erg goed.
Maar we kunnen ons natuurlijk niet vergelijken voor 380.000 inwoners. Ja, we kunnen ons niet vergelijken met Limburg voor 2 miljoen Brabant mensen geld krijgt. Precies. Ja, nou, dan zeg je het helemaal goed. Maar je legt een heel duidelijk verband op tussen het verdwijnen van regionale journalistiek en de regionale leefbaarheid. Ja. Ook het wegtrekken van allerlei overheidsdiensten. Is daar een verband mee of niet? Nou ja, je ziet natuurlijk een soort vlucht van Rijksdiensten, zo noem ik het dan maar. Hè. Meer dan 22, van Belastingdienst tot de rechtbank, Sociale Verzekeringsbank, noem het maar op. Ja, ik denk als je een bestaan wil creëren voor mensen in de regio, voor jongeren om hier te blijven en te kunnen wonen, te kunnen werken en ook oud te kunnen worden, want daar hebben we het ook met z'n allen straks over. Ja, dan zul je toch een soort backbone moeten hebben van je samenleving. Buiten de Randstad wonen ook mensen. Ja, zeker. En ik vind dat er een grens zit aan efficiëntie. Ik ben daar echt enorm strijdbaar in, want het lijkt net alsof alles gecentraliseerd moet worden. Schaalvergroting is kennelijk de oplossing voor alle kwalen. Ik geloof daar niet in. Ik vind dat je de regio in stand moet houden en dat je daar geld voor over moet hebben, hoe dan ook. Monique Schone, dank je wel. Alexander Dekkers is op de redactie van Omroep Zeeland. Ja, met een overzicht van het Zeeuwse nieuws. En we beginnen dat overzicht met veiligheidsmaatregelen op basisschool De Wissel in Vlissingen. Veiligheidsmaatregelen vanwege doodsbedreigingen aan het adres van groep 8 leerlingen. Op beide locaties van de school wordt voor en na schooltijd door de politie toezicht gehouden. Tijdens de lesuren zijn de hekken en deuren van de school op slot. Daarnaast moeten alle kinderen morgen tussen de middag verplicht overblijven en is een activiteit rond de kinderboekenweek afgelast. Zeker 20 leerlingen kregen de berichten met de doodsbedreigingen. Dan de Donorweek volgende week. Iedereen die probeert daar zijn eigen steentje aan bij te dragen om aandacht te vragen voor die Donorweek. Ook Richard Jansen uit Middelburg. Dat doet hij op een hele speciale manier. Hij maakt hele lekkere bonbons. We willen het niet te gek doen. Dus we hebben gewoon hele mooie, lekkere vruchten- en notenvullingen gemaakt voor in de bonbons. Maar we willen wel op de bonbon duidelijk maken dat het om registratie van donorschap gaat. Dus we hebben hele mooie afbeeldingen van organen gemaakt die we op de bonbons gaan plakken. Maar het is juist de bedoeling dat nu gezonde mensen het gaan eten en zich bewust worden dat het zo belangrijk is om daarover na te denken dat als er wat met je gebeurt, dat je andere mensen daarmee kunt helpen met jouw gezonde organen. De mensen die geen gezonde organen hebben, toch ook een leven kunnen leiden verder. En tot slot de kinderboekenweek. Het is alweer bijna afgelopen, maar toch nog in de provincie worden her en der een aantal activiteiten georganiseerd. Zo ook in Heinkensand. Kinderboekenschrijver Paul van Loon was daar te gast. Maar het kan nog veel gekker. In de drukkerij in Middelburg, ja, daar werd gewoon geturnd. Want turner Jeffrey Toulousa liet zijn kunsten zien tussen de boeken. Ja, ik doe eigenlijk ringen, vloer en sprong. Maar ja, om een ringen hier op te hangen of een vloer of een paard hier neer te zetten om er overheen te springen, hebben we wat weinig ruimte. Ook dressuur-Amazone Janine Nieuwenhuis gaf een demonstratie, maar helaas zonder paard. Om een paard hier op de markt te zetten is misschien ook nogal wat. En ja, het geeft misschien een klein beetje weer hoe wij, wat voor spieren wij gebruiken als dressuurruiter. De kinderen zaten vol bewondering naar de sporters te kijken. Ik vond het knap dat hij hier zo in zaten kon. Zou je dat zelf ook wel willen? Ja, ik kan het een klein beetje. En nog leuker is natuurlijk na afloop zelf nog even ravotten op het turntoestel. Het Zeeuwse nieuws in het kort. En niet alleen het Zeeuwse nieuws is belangrijk bij Omroep Zeeland. Nee, ook Zeeuwse muzikanten vinden hun weg en vinden hier een podium. Maarten Termont won vorig jaar de wedstrijd De Beste Zeeuwse Cover van 2012. Er is nu een nieuwe wedstrijd, De Beste Cover van 2013. En daarop is ook weer alles te vinden op de website van Omroep Zeeland. Maar Maarten is hier in de studio en hij brengt hij brengt zijn winnende nummer van vorig jaar. De cover van Alicia Keys. Hier is Zeeland. Ja, Elsa, maar eerst hebben wij nog... hij zit hier alvast. De winnaar van de Zeeuwse cover vorig jaar. Doe je weer mee dit jaar? Dit jaar ga ik dus niet meedoen. Ik ben op het moment heel druk met een eigen cd op te nemen. En dat is bijna afgerond, maar ik heb er heel veel werk in gestoken. En eigenlijk geen tijd gehad om er echt voor te gaan zitten om nog eens een Zeeuwse cover te maken. Dus dit jaar zullen jullie me moeten missen. Dan zat je vroeger in die Old Firm, nu ben je solo, singer-songwriter. Bevalt dat goed?
Ja, het is heel anders natuurlijk. Het is eigenlijk niet te vergelijken. Een folkband of in je eentje met een gitaartje is compleet anders, andere beleving. Maar ik vind het wel heel erg leuk om te doen. Ik heb het ook voor de firm was ik altijd al liedjes aan het schrijven en zo. Dus het is voor mij ook wel een bekend genre, zeg maar. En ja, dat bevalt goed. Staat op je nieuwe album, staat Zeeland daarop? Ja, toevallig wel. Nou, volgens mij krijgen we dan nu een voorproefje van je nieuwe album. Precies, zo zou je het kunnen zien dan. Ja. Dit is Maarten Termont met Zeeland. Mensen zien elkaar zonder enig commentaar en ze zijn blij. Laat een andere begaan, gaan we niet meteen opslaan, zijn kalm en vrij. Kijk eens om je heen, voel de wind en snap meteen wat leven is. De zeeuw een nuchter mens, met een blik trekt hij de grens, geen lauwe pis. Vlakke grond, strakke lucht, klein maar fijn is ondertucht, dat is je land. Zand en zee door dijken bedwongen, maar toch niet verdrongen, het is met je land. Het moet als zand getrokken, door mensen ontloken. Zeeland heet Zeeland, Zeeland, Zeeland. Boeren op het land, checkie in de hand, een strak gelaat. Werken is geen last, voor die mannen staat dat vast zonder gepraat. Toeristen overal, vakantieoverval, maakt blij gevoel. Al in de zeeuw zeurt zacht, hoe stiekem ze beklacht, zo binnen smoel. Dialect verschilt per streek, oh maar als je oversteekt binnen Zeeland. Zand en zee door dijken bedwongen, maar toch niet verdrongen, dit is met Zeeland. Het moet als land getrokken, door mensen ontloken, dit land is Zeeland, Zeeland, Zeeland. Een kabiertje drinken, met zicht op zee. In een verlaten polder vrieën met z'n twee. De natuur blijft de baas en recht bij gevaar. Alle jongens in een bluffen, verliefd op haar. Zeg ja, ja, oh, het is Zeeland. Zand en zee door dijken bedwongen, maar toch niet verdrongen. Dit is het Nederland. Het moet als land getrokken, door mensen ontloken. Nederland is Zeeland. Zeeland, Zeeland. Oh, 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 oh. Mensen zien elkaar zonder enig commentaar en ze zijn blij. De mensen buiten de provincie Zeeland kennen Zeeland denk ik alleen maar van het strand, de zee, de oesters en mooi weer. Maar ze kennen Zeeland nog niet met de prachtige culturele activiteiten die wij hebben. Vele culturele activiteiten zoals Film by the Sea, de beeldende kunst, het Zeeland Nazomerfestival, die zijn nog relatief onbekend. En ik denk als de provincie daar geld in gaat steken en aandacht in gaat steken om dat naar buiten te brengen, dat er ook heel veel mensen naar Zeeland komen. Niet alleen maar meer voor het strand, maar ook zeker voor de culturele activiteiten.
Mijn onderwerp was De Wind in de Haren. Film by the Sea, Vlissingen, daar ben ik geweest. Een hele week lang. Dat is een zeer goed festival over boek en film. Maar op een of andere manier, de reis is kennelijk niet declarabel. Vlissingen, Randstad, wordt weinig ondernomen door de landelijke pers. Er wordt veel over geschreven in de provinciale pers. Ik wil eens eventjes zeggen dat dat een geweldig festival is. 25% van al onze films gaan over boeken. Die zijn althans gebaseerd op een boek. En de winnaar van het festival is The Attack. Dat is een heel aangrijpende film. Mooi. Aan tafel! Ja, inderdaad, de reis is zeker niet declarabel hè, van Hilversum naar Vlissingen. Ja, ook, en wat ook werd gezegd, meer geld dus voor cultuur om Zeeland op de kaart te zetten. Want praten over de toekomst van de regionale journalistiek is misschien inderdaad ook wel praten over regionale leefbaarheid. Over de toekomst van Zeeland. Hoe ziet die toekomst eruit? In een tijd dat inderdaad overheidsdiensten wegtrekken, dat er in de zware industrie klappen vallen, hè, denk maar aan Zalco en Termfos. Ja, en dat toch ook toerisme weersafhankelijk blijft. We gaan erover praten. De toekomst en de kansen voor Zeeland. En dat doe ik met Anita van Oostrom. Ze is van de lobbyclub Made in Zeeland. En naast haar zit Jorrit Snijder, directeur van de Roosevelt Academy. Alhoewel, dat heet nu anders. Hè. Het is niet meer Roosevelt Academy, maar de University College Roosevelt. Dat heb ik zo goed gezegd. Hè? Anita van Oostrom, ik begin met jou. Vorig jaar met de bus naar Den Haag. Hoe was dat? Nou, dat is een groot succes geweest. We hadden een bus vol met bestuurders, ondernemers en een hele grote delegatie van Torentijd. En we hebben daar een petitie aangeboden aan de Vaste Kamercommissie van Veiligheid en Justitie. En we hebben daarna nog een algemeen overleg bijgewoond met minister Opstelten. Want wat was de insteek? Behoud van de Rijksdiensten. Politie, OM, rechtbank en vooral Torentijd natuurlijk. Nou, en die blijft open. En heeft dat iets opgeleverd? De busreis bedoel je? Ja, natuurlijk. Dat denk ik wel. Want we zijn eindelijk een keer hebben ons laten zien in Zeeland. En dat was heel erg belangrijk. De Zeeuwen zitten vaak heel gedwee te wachten. En als Zeeuwse lammetjes zeggen ze wel eens. Maar dat moet anders, denken wij. En we hebben ons nu een keer laten horen. En dat hebben ze ook in Den Haag aangegeven. Het is goed dat jullie daar zijn geweest. Want nu weten we, Zeeland staat weer een beetje op de kaart. Maar dan is er al een volgende busreis gepland? Ja, als we de kans krijgen om weer iets te organiseren waar we ons kunnen laten horen, dan ik denk dat er nog genoeg komt. Jorrit Snijder, zat jij ook in de bus? Ik zat niet in mijn bus, maar mijn collega Barbara Omen die zat er wel. Zat vooraan de dean van de Roosevelt Academy. Ik blijf het zeggen. Ja. Wij zeggen gemakshalve de Roosevelt, want dan combineer je het allebei. Nee, ik zat niet in de bus, maar het geeft wel aan dat wij als Zeeland gewoon meer trotser moeten zijn op wat we hier doen. En wat we te bieden hebben. Laten we onszelf een beetje eronder schuiven in Den Haag? Ik vind het wel. En ik vind dat wij wat meer, we moeten Brabantse worden zonder het carnaval. Ja, leg dat eens even uit. Ja, Brabanders zijn wat trotser op wat ze doen. Laten meer zien wat ze kunnen. Kunnen dat meer uitdragen. Carnaval zou ik dan niet gelijk doen, want dan zijn we 4 dagen aan het feest vieren. En dat zit niet in de Zeelse aard. Nou, misschien zou het ook wel een beetje kunnen, hè? Sommige plekken wel. Ja, sommige wel natuurlijk. Maar alleen de horeca zou er wel van profiteren, denk ik. Nee, maar trots te zijn op wat we hebben. Hè. Niemand weet buiten Zeeland dat de voetbalmat van Barcelona in Nou Camp dat door een Zeeuws bedrijf is neergelegd. Niemand weet buiten Zeeland en misschien ook niet binnen Zeeland dat nu Vormer, een bedrijf in Zierikzee, prachtige projecties maakt. Zelfs Buckingham Palace, hè? Buckingham Palace. Ja. Niemand weet buiten Zeeland en misschien niet binnen Zeeland dat we het beste onderwijs van Nederland hebben. Een soort onbekend maakt onbemind. Ja, al is dat onbemind dan misschien niet zo van toepassing. Ja, in een zekere zin wel. Maar wij moeten dus... we zijn op heel veel vlakken ontzettend goed. Maar daar zijn we te bescheiden en dat laten we te weinig zien. We gaan het zo meteen even verder praten over kansen in Zeeland. Waar moeten we ons op inzetten en wat laten we tot nu toe misschien liggen. Maar we gaan eerst even naar verslaggever Erik Holm en hij staat in Terneuzen. In een regenachtig Terneuzen inmiddels. En naast me initiatiefnemer Charles ten Hengel. U wilt Terneuzen weer op de kaart gaan zetten. Hoe wilt u dat gaan doen? Ja, wij willen heel erg graag van Terneuzen een maritiem themapark maken. Dus dan moet je je voorstellen dat we in de openbare ruimte op de wal schepen gaan plaatsen die als speelobject of vanwege hun museale waarde daar neergezet worden. Een ankerpaviljoen, een reddingsbotenpaviljoen. Het Portaal van Vlaanderen gaat dan een belangrijke rol spelen met de vrijwilligers om een rondleiding rond die schepen en die objecten te gaan doen. Zitten de inwoners van Terneuzen op zo'n plan te wachten?
Ja, wij denken wel. Wij denken dat, we weten allemaal, er is krimp, vergrijzing, detailhandel, horeca, midden-kleinbedrijf hebben het allemaal moeilijk. En we hebben eigenlijk in heel Zeeuws-Vlaanderen geen attractie die je als dagattractie kan zien. En wij denken dat je iets dergelijks nodig hebt, wat landelijke bekendheid heeft, om mensen hier naartoe te trekken. Geld speelt altijd een grote rol, vooral bij dit soort plannen. Hoeveel heeft u nodig en vooral wie gaat het betalen? Ja, wij denken met ongeveer 4 miljoen een heel eind te kunnen komen. En daarbij speelt de financiering heel lastig vandaag aan de dag. We hebben overal zie je bezuinigingen en dat zien we natuurlijk hier ook. Dus we hebben gezocht binnen de begroting van Terneuzen met bestaand geld, dus geen nieuw geld, bestaand geld, of we dat kunnen gebruiken hiervoor. En we hebben 1,5 miljoen gevonden binnen de begroting van Terneuzen. We hebben ook nog 1 miljoen gevonden via de provincie. En dan moet Europa ook nog een duit in het zakje doen. En van het bedrijfsleven verwachten wij een equivalent van ongeveer 500.000 euro in Natura. Hoe groot is de haalbaarheid? Ja, ik ben optimist, dus dat plan gaat er gewoon komen. Vorige week was u te zien bij Omroep Zeeland. Hoe waren de reacties? Die waren overwegend positief. Ja, zowel van het bedrijfsleven als van de politiek. Charles ten Hengel, heel veel succes met al uw plannen. Dankjewel. Je hoort het, Ariane. Plannen genoeg hier in Terneuzen. Wij gaan ons boeltje inladen door de Westerschelde-tunnel richting Goes. Ja, maak van Terneuzen een maritiem attractiepark. Is dat de kant die Zeeland uit moet? Hè? Toch weer richten op toeristen? Natuurlijk voor een deel wel, denk ik. Maar ik denk dat Zeeland als recreatieprovincie al behoorlijk staat. We zijn van alle gemakken voorzien. Het is een geweldige provincie om op vakantie te gaan. Ik denk dat wij als Made in Zeeland willen ons meer richten op het promoten van Zeeland buiten de provincie. Het binnenhalen van bedrijven. Zorgen voor de werkgelegenheid. We hebben 9000 werklozen op dit moment. Ik denk dat dat ook heel belangrijk is. Maar welke kant moeten we dan ingaan, Jort Snijder? Ik denk dat we niet alleen maar op toerisme en op zware industrie moeten inzetten, maar met name ook de komende jaren op kennisintensieve economie. En dan heb ik het met name over onderwijs en over zorg. 25 à 30% van de beroepsbevolking is al werkzaam in die sector. En ik denk dat daar echt de kansen liggen voor de toekomst. Maar dan toch Zeeland als het Florida van Nederland, waar je als je oud en ziek bent naartoe gaat? Nee, ik zou zeggen Zeeland als excellente onderwijsprovincie, ten eerste. Als we het over het onderwijs hebben. Roosevelt en HZ, hebben we het gezien, hè? HZ gisteren. Ja, toppers, maar laten we niet prediken voor eigen parochie. Hè? Want anders krijg je zoiets van wij van WC Eend adviseren WC Eend, dat willen we niet hebben. Maar ook andere onderwijstypen. En dan heb je wat Scalda bijvoorbeeld met laboratoriumonderwijs en het CIOS, maar ook het Hoornbeek Isaac Beekman, het primaire onderwijs. We hebben de beste basisschool van het land. Kortom, we hebben toponderwijs in Zeeland. En dat weten mensen hier denk ik in Zeeland niet, maar daarbuiten niet. En dat is een factor van belang om mensen hier naartoe te halen. Maar zouden mensen hier naartoe komen dan inderdaad omdat je zulke goede middelbare scholen voor hun kinderen hebt? Zouden ze dan speciaal daarvoor hier naartoe komen? Mensen, zeg maar, wat is van belang voor Zeeland? Is dat we jonge mensen weten te binden in de toekomst. En dat we oudere mensen ook gewoon een inspirerende en een gezonde oude dag kunnen bieden. Dat is de grote opgave waar we voor staan. En als je gewoon excellent onderwijs hebt in die hele kolom, is dat een factor, een vestigingsplaatsfactor voor mensen om te zeggen, hey, als ik daar naartoe ga en ik vestig me in de creatieve industrie, in het onderwijs en de zorg, dan kunnen mijn kinderen ook de beste opleiding krijgen die mogelijk is. En we hebben pareltjes, we hebben heel veel pareltjes. De Maatschappij van Nijverheid en Handel is bezig met een onderzoek nu om dat in kaart te brengen. Hoe kunnen we dat nu beter over het voetlicht krijgen en wat zijn nu de kansen voor Zeeland? Ik denk dat het een heel goed onderzoek is om ook te kijken wat nu de mogelijkheden verder zijn. Moeten we even kijken wat er natuurlijk later uit dat onderzoek komt. Er zijn natuurlijk meer mensen die een mening hebben over welke kant Zeeland in moet gaan. Zo is het tegenwoordig mogelijk dat beelden gemaakt door Omroep Zeeland doorgezet worden naar bijvoorbeeld het NOS-journaal. En dat geeft natuurlijk veel meer landelijke publiciteit aan de Zeeuwse evenementen. En op dat gebied is het eigenlijk zo geworden dat Omroep Zeeland het beste platform is, reclame-uithangbord voor Zeeland en de Zeeuwse evenementen. Ja, dat gaat over evenementen, maar het gaat ook over digitale verspreiding. En juist, begrijp ik, over die digitale verspreiding is nogal het een en ander te doen. Want de internetverbindingen van naar Zeeland, daar schort nogal wat aan. Hoe zit dat, Jorrit? Ja, nou, ik ben geen internet-expert, maar In begrijpelijke taal dan? In begrijpelijke taal, nou, ik zal mijn best doen. Internet is van gigantisch belang, voor welke sector dan ook. Als je het nou hebt over zorg, onderwijs, ook de zware industrie, toerisme.
De 3D-printers, dat speciale bedrijf in Goes. Precies, die ook zeggen van een prachtig ook voorbeeld van wereldtop. Die zeggen we kunnen ons alleen maar ontwikkelen als wij een betere internetverbinding hebben. Dus ik zou daar met name in investeren, want welke kant je ook opgaat, want er liggen blijkbaar heel veel leidingen, glasvezelkabels tussen Rotterdam en Antwerpen, Breda. Maar er is geen aftak Zeeland. Ik weet de finesses niet, maar als het zo is dat er een grote lijn is tussen Rotterdam en tussen Antwerpen, maar dat wij daar niet op aangesloten zijn, zoals dat bedrijf aangeeft, dan moeten we daar snel wat aan doen. Want hoe we ook verder gaan, met welke economische tak van sport, we hebben goed internet nodig. Ja, er moet dus geïnvesteerd worden, dat is duidelijk. Anita van Oostrom, je bent bezig met een denktank opzetten. Ja, wij zijn een denktank aan het opzetten. Daarvoor gaan wij bestuurders en ondernemers en mensen uit het onderwijs benaderen om daarin zitting te nemen en met elkaar te kijken, wat kunnen we doen? Heel gericht en ook direct en snel. Ja, wat bedoel je dan? Met wat kunnen we doen? Ja, wat kunnen we doen? Waar kunnen we onze promotie op richten? Om bedrijvigheid deze kant op te halen, maar ook om bedrijven en rijksdiensten te behouden. Want dat is de inzet van niet meer rijksdiensten weg. Want buiten de Randstad wonen ook mensen die ook recht hebben op voorzieningen. Ja, absoluut. Goed, dankjewel. Jorrit Snijder van de University College Roosevelt en Anita van Oostrom van de toekomstige denktank, maar nu ook de lobbyclub Mede-Zeeland. Dankjewel dat jullie hier waren. Elsa. Een zeilboot heb ik gezien vandaag. Ik heb onze ringen gezien. Ik heb Michiel net gezien met zijn toeter, noem ik het dan maar even oneerbiedig. Een mossel heb ik gezien. Ik heb van alles gezien. Het moet allemaal appelleren aan het Zeelandgevoel. Nou, als u nou thuis denkt van ja, maar dat is voor mij iets heel anders. Kom naar de studio van Omroep Zeeland. De deuren staan open tot 9 uur. En is het moeilijk om iets mee te nemen, maak er dan even een foto van. Dat telt ook, want het is uiteindelijk allemaal bedoeld voor op die speciale Zeeland-poster. Dus het wordt uiteindelijk toch allemaal plat. Neem het mee en als dat dan weer een beetje moeilijk is, als u ze denkt van ja, ik kan nu toch niet meer naar de studio rijden, dat is te ver of ik heb alleen maar een fiets of wat dan ook. Mail het dan. Kijk even op omroepzeeland.nl en daarop is alle informatie te vinden. En daarop zijn ook 10 teksten te vinden die uiteindelijk, nou niet allemaal, maar eentje daarvan moet op die speciale poster komen te staan. En u hebt het nu voor het zeggen. U kunt meestemmen wat de beste is of beste wordt. Tot 8:45 ongeveer. En dan komt de commissaris van de Koning, Han Polman. Die komt, nou ja, eigenlijk als een soort notaris. Komt hij de doorslag geven. Volgens mij gaan we naar de kantine, want staat Michiel van der Velde, die staat weer klaar. Ja, met iemand die hier, die kan eigenlijk gewoon zelf op die poster. Want een trui van 20 jaar Bluff. Desiree Godard uit Vlissingen. Bluff-fan? Jazeker, al 16 jaar inmiddels. En nog steeds fanatiek. Waarom Bluff-fan? Waarom Bluff-fan? Zeeuws, Nederlands, maken supergoeie muziek. En ja, je kan er gewoon je ei in kwijt. Het is echt fantastische muziek. Nu heb je ook iets meegenomen hè, van Bluff. Want volgens mij is het de Bluff O is het, hè? Ja, dat klopt. Het is, de hanger is gemaakt van een kapotte ring van mijn overleden opa. Die heb ik voor mijn 21ste verjaardag gekregen. En daarom is hij voor mij heel bijzonder. En het is de ware grootte van de echte Bluff O, van het logo. Ik denk dat hij heel mooi is op onze Zeeland poster. We gaan er een foto van maken. We gaan hem vereeuwigen. En dat gebeurt dan. Kijk, dit is onze fotograaf Tom. En die maakt vandaag de foto's. Die vult ook onze Zeeland-poster. En één voor één wordt zo die Zeeland-poster gevuld. Hij is nog lang niet vol. Kijk, het resultaat. Zo komt hij uiteindelijk op onze poster erbij te staan. Maar onze poster is nog lang niet vol. Er kan nog heel veel bij. Dus kom hier gezellig langs naar de Kanaalstraat in Oost-Soeburg. Tot 8:45 dus, of tot 9 uur. Nou ja, goed, tot 9 uur. Hoe belangrijk is regiojournalistiek? En waarom zouden we eigenlijk Omroep Zeeland op poten houden? Of waarom is Omroep Zeeland er ooit gekomen? Hebben we aan de PZC alleen niet genoeg? In de eerste plaats omdat de PZC geen televisie kan maken. Maar belangrijker is de kwaliteit van de journalistiek. En dan is het nuttig dat er wat concurrentie is. Zodat je elkaar scherp houdt.
Ik heb ooit aan de wieg gestaan van Omroep Zeeland en een van de redenen waarom ik eraan meedeed was dat ik vond dat de PZC te veel een monopoliekrant was en daardoor nieuws kan doodzwijgen. Maar als je twee hebt in een gebied, dus en een omroep en een krant, dan is het moeilijk om nieuws dood te zwijgen. Dus dat vind ik een heel groot belang. En daarnaast kunnen ze elkaar opjutten om met primeurs te komen. Dus ook aan onderzoeksjournalistiek te doen. Dus die pluriformiteit die is wat mij betreft heel belangrijk. Regiojournalistiek. Wij blijven in Zeeland. Daar draait het allemaal om vandaag. Zeeland laten zien door de ogen van de Zeeuwen. En niet alleen vandaag natuurlijk. Nee, verhalen over u en ik, over de buren, over de familie, over de havens, over de zee, over het werk, over de scholen, over de zorg. Nou, ik kan er een heleboel zaken opnoemen. Ook over de Zeeuwse cultuur bijvoorbeeld. Ik praat erover met Peter Jansen, hoofdredacteur van de PZC... en Edwin de Kort, hoofdredacteur van Omroep Zeeland. Peter Jansen, wat is Zeeland zonder eigen krant? Dan wordt het heel schraal. Dan missen we veel. Dan heeft Zeeland geen spiegel meer. Dan gaat niemand meer op zoek naar zaken die het daglicht niet kunnen verdragen. En dan wordt het... dan gebeurt er wat er in sommige andere landen ook gebeurt. En dan krijg je machtswellust en niet alleen negatieve zaken worden belicht, maar ook positieve zaken. En voor hele mooie dingen die er zijn in Zeeland. Neem een kustmarathon, dat zie je niet terug in de landelijke media, wel bij de regionale media. Dus je zou veel missen als er geen regionale krant was, geen regionale pers. Edwin de Kort, wat zou Zeeland zijn als er geen eigen radio of televisie zou zijn? Nou, Peter zegt op zich al goed. 50% van alle verhalen uit de regio worden door regionale kranten en regionale omroepen gemaakt. Dus als die er niet meer zijn, ja, gewoon kaalslag. Gaan we bij de NOS googlen, welke Zeeuwse verhalen daar naar boven vloepen? Helemaal niks. Want de reis is niet declarabel, hè? Ja. Ja, nou dat zou je kunnen zeggen. Nee, we hebben het een tijdje bijgehouden hoe vaak de landelijke pers naar Zeeland afreist om te vertellen over Zeeland. Ja, zelden. Dus als wij dat niet doen met elkaar, ja, dan zijn die verhalen er niet. En dan missen we met elkaar heel veel in Zeeland. Zelfs als een van jullie twee over zou blijven? Een van de twee weg zou vallen? Ja, dan ook. Want kijk, ik pleit heel erg voor een groot mediahuis waar met elkaar de krachten bundelen. Maar ook dan kan je afspraken met elkaar over pluriformiteit en ook scherp blijven op allerlei verhalen. We moeten de krachten bundelen. Maar ja, die regionale journalistiek, wat ook niet mooier maken dan het is, die staat gewoon onder druk. Je ziet het gewoon met elkaar. Hè? De krant heeft last van teruglopende abonnees, advertentiekomsten. Wij worden misschien te maken met bezuinigingen. Ja, het is in die zin is het wel een somber beeld. Als er niks gebeurt en als we elkaar niet vinden. Maar wat gaan de Zeeuwen in het meest zwarte scenario hiervan merken? Of wat merken ze hier misschien nu al van? Kees Slager vindt er het volgende van. Wat vind ik van de kwaliteit? Die kon wel een beetje beter, zou ik willen zeggen. Je verwacht of je hoopt eigenlijk dat die journalistiek niet alleen een doorgeefluik is van allerlei persberichten, dat het een soort agendajournalistiek is, maar dat ze ook zelf op onderzoek uitgaan. Dat ze met eigen nieuws komen, dat ze met onthullingen komen. En dat hoort toch bij journalistiek en dat mis ik eigenlijk heel erg bij Omroep Zeeland. Die ze net gezegd hebben. Ik vind dat Kees echt helemaal gelijk heeft. Daar is de pers voor, Peter, weet je ook. Maar samenwerken lijkt het toverwoord te zijn. Maar moet je niet juist een beetje concurrentie hebben om scherp te blijven? Ja, het is voor een deel een achterhaald beeld. Hè? Vroeger dan vernam je iets via de media. Dat was via de krant of via de radio en later de televisie. En tegenwoordig hebben de sociale media al een belangrijk deel van die rol overgenomen. Dus als wij zouden zeggen, wij voelen ons er goed voor als radio, tv of als krant, dan wordt het toch wel wereldkundig gemaakt. Dus concurrentie is er wel. En er worden altijd weer nieuwe kanalen gevonden om meningen kenbaar te maken. Dus ik voel me er comfortabel bij als er concurrentie is. Hè? Het houdt je scherp. Maar dat er niets van overblijft als die concurrent wegvalt, dat valt wel mee, denk ik. Maar wat Monique Schone zei hier aan tafel, één mediahuis waar we naartoe gaan misschien. Hoe ziet dat eruit? Ja, dat is een hele goede vraag. In Brabant wordt al naar elkaar gekeken wat ze daar samen kunnen doen. Dat is nu al een proef, hè? Ja, wat je daar hebt, dat is op zich een goed voorbeeld. Om te beginnen is dat daar een snelle nieuwsredactie ontstaat, waar dus journalisten van Omroep en Krant het 1 en 2 nieuws verslaan, waardoor er ruimte overkomt om juist wat Kees Slager aanbiedt, om in die verhalen te gaan duiken. We hebben zelf heel veel tijd besteed aan het verhaal rond
de burgemeester en de bonneschauffeur. Nou, Ariane, daar was jij zelf bij. Dat kost veel tijd en energie. Daar komen ook heel veel verhalen dan van los. Dat willen we elke dag doen, zulke verhalen. En die power kan je dus vrijmaken als je die samenwerking met elkaar vindt. En voor mij is dat moment nu aangebroken. Omdat ik ook bang ben, als we het moment nu niet pakken met elkaar, dat we iets laten schieten. En dat we dan over een paar jaar verder van huis zijn met elkaar. Dus ja, ik roep Peter ook echt op om samen met ons nu die handschop op te nemen en echt sneller die samenwerking te vinden. Maar is het alleen een geldkwestie? Want voor Omroep Zeeland lijkt dat zo te zijn. Maar is het tijd nog te keren dat steeds minder mensen een papieren krant bij hun ontbijt willen lezen? Nou ja, het maakt ons niet zoveel uit of ze een papieren krant nemen of dat ze een app nemen. Die e-papers, die brengen ook geld op, dus dat is ook uitstekend. Daar is weinig op tegen. Dus het is geen ramp als een paar mensen, als de krantenbezorger een paar deuren voorbij rijdt. Maar het is niet zo, naar mijn idee, dat we nu op omvallen staan. Ik denk dat de uitdaging moet zijn van als je elkaar vindt op sommige terreinen, wat kun je dan versterken? En nou, we voeren die gesprekken over tal van onderwerpen. En ik heb er wel vertrouwen in dat we vormen kunnen vinden waarbij de media sterker van worden en waar de Zeeuwse nieuwsconsument van profiteert. En daar ben ik helemaal met Edwin eens. Het is een heel logisch moment om dat nu goed te onderzoeken. Want je ziet ook dat er in de politiek iets aan het kantelen is. Ja, want inderdaad, een jaar geleden mocht het niet. Hè? Mocht niet helemaal een niks. commerciële partij als een krant. Hè? Dat was gewoon echt een bedrijf. En een publieksbedrijf, hè? Van het publiek een omroep, een publieke omroep. Die mochten eigenlijk niet samenwerken. Maar die tijden zijn veranderd. Dat lijkt zo. Maar Den Haag ziet ook wel dat je dat zeker in bepaalde regio's niet overeind houdt. Al die losse dingen naast elkaar. Nee, volgens mij wordt met heel veel belangstelling gekeken naar projecten die nu draaien. Hè. Zoals de in proef Brabant. in Breda kwam net al voorbij. En ik merk dat ze dat wel toejuichen. En dat ze wel graag meer van dat soort initiatieven zien. Ja. En vergeet niet wat het om gaat. Hè? Nou ja, dat wil ik nu net naartoe. Als ik kijk naar de kustmarathon afgelopen weekend. Als wij dan samen die mee uitpakken. Waar zie je in Nederland dan wat de kustmarathon voor Zeeland betekent? Ik heb het over verhalen in Zeeuws-Vlaanderen. Neckerman valt om. Heel veel mensen liggen op straat. Wij zitten bij die mensen thuis. Die mensen vertellen wat voor hun betekent dat ze hun brood kwijt zijn. Dat komt via ons naar buiten. En dat vertelt geen enkele landelijke omroep voor ons. Maar in hoeverre denk je dat die Zeeuw zich daarmee bezighoudt? Want jullie denken natuurlijk ook aan je eigen onderneming en je eigen personeel. Maar regionale journalistiek, als dat verdwijnt, denk je dat de Zeeuw die nu op de bank zit te kijken... Ja, je zit net hier in die live-uitzending. Ja. Ik was net nog even bij Zegt U het maar, ons reactieprogramma. Het liep vol met mensen die staan vooral voor Zeeland. Want daar gaat het ons ook om in eerste instantie, de leefbaarheid van Zeeland. En dat ze heel goed snappen wat wij voor Zeeland betekenen. Ik zeg het wel eens op die manier. Je bent heel blij met je dorpswinkel. Maar als die dicht gaat, voel je pas wat die voor je betekende. En dat geldt ook voor ons. Als die krant er niet meer is en de omroep is er niet meer... ja, dan voel je misschien wat het is dat het er ooit geweest is. En laten we allemaal met z'n allen een stap voor zijn voordat het echt gebeurt. Edwin de Kort, hoofdredacteur van Omroep Zeeland... en Peter Jansen, hoofdredacteur van de PZC. Dank u wel. Ja, hier Anja Jansen uit Soeburg. Ja, zo makkelijk is het. Je zat te kijken en u dacht van, ik loop eens binnen. Ja, ik ga zeer zeker eventjes naar binnen, want ik zag die dames zag ik met die ring bezig. En toen dacht ik, we hebben er zelf toch ook zo in, dus ik ga hem laten zien. Ja, want u heeft een echt Zeeuwse ring dan, neem ik aan. Ja, die hebben wij dus als relatieringen gekozen, mijn vriend en ik. En die komen van Westkapelle. En we hebben hem bij Loudehouw gekocht op Westkapelle. Dus juwelier Minderhout dus. En we vonden het allebei heel leuk om hem eigenlijk te laten bewonderen. En die zijn speciaal voor u, zijn ze gemaakt. Ik kan hem niet zomaar halen, dus het is echt voor u iets typisch Zeeuws. Ja, vind ik wel, ja. Waarom is Zeeland zo belangrijk voor u? Nou ja, het is een mooie provincie, hè? Lekker rustig. En daar gaan veel vakantiehangers naartoe. En het is gewoon fijn om in Zeeuw te zijn. Ik denk dat uw ring heel mooi staat op onze Zeeland-poster. We gaan hem vastleggen. Onze fotograaf Tom die mag erbij. Nou, die is gemaakt. Uw ring komt nu op onze Zeeland-poster. Die gaat de hele provincie in. Het resultaat is te zien. En die poster die wordt langzaamaan steeds voller. Maar is nog lang niet vol genoeg. Kijkt u wel eens naar het programma Terugkieken op Omroep Zeeland? Ja, af en toe.
Af en toe kijk ik wel eens naar terugkijken en soms is het natuurlijk een beetje uit mijn tijd. En dan vind ik het wel erg interessant. Dat vind ik wel een heel leuk programma ook. Ja hoor, heel interessant, want het is altijd leuk om iets te weten van vroeger wat wij ons niet meer kunnen herinneren. Ik ben dus ook al op een bepaalde leeftijd geboren Middelburger. En terugkijken, nou ja, dan zie je dus echt wel heel veel beelden van vroeger. En ja, dat is enorm, dat is geweldig. Ik hoop dat het nog heel veel jaren door mag gaan. Wat is Omroep Zeeland zonder terugkijken? Een van de populairste programma's van de Omroep. Een beetje vaste prik geworden voor heel veel Zeeuwen. Op de vrijdagavond na de werkweek lekker op de bank oude beelden kijken in terugkijken. En daarom aan tafel de man achter terugkijken met het sonore bekende stemgeluid Jan-Willem Anteunissen. Hij zit nog helemaal te glimmen van al die lof. En naast hem zit Gerard Nijssen van Andere Tijden. Ja, Willem, ik begin toch heel eventjes met jou. Wat zijn in al die jaren de mooiste of de meest bijzondere beelden die je ooit van het publiek onder ogen kreeg? Ja, dat vind ik heel moeilijk. Maar daar hebben we vanmiddag al over zitten praten. En eigenlijk heeft ook met mijn eigen achtergrond te maken. Die erebeiers op het land. De jaren 30 beelden van de familie van Arentals, Noord-Beverland. Op een rij, de arbeiders die aardappeltje voor aardappeltje in de grond zetten. Je ziet de konten van die mannen, een splitsje in de broek, de betels eraan. Ja, dat vind ik zo oerzeeuws, zo prachtig. Het waren harde tijden hè, voor de Zeeuwen. Ja, harde tijd. En daarachteraan Zeeuwen komt, dat vind ik ook heel leuk, die man met zijn kunstmeststrooier. Ik heb me laten vertellen, die man die strooit, maar in zichzelf doet hij een psalm. En op dat ritme strooit hij steeds, zodat het regelmatig overal in alle hoeken komt van het veld. Ja, je zegt je eigen achtergrond. In hoeverre heeft dan dat agrarische met jouw achtergrond te maken? Mijn vader die zat in de landbouw, werkte bij een coöperatie en die had contact met allerlei boeren. En ja, er werd heel veel over de landbouw gepraat. Mijn vader was een en al landbouw en altijd ging het over het weer thuis. Het is goed weer voor de peeën. Ja. Het succes van terugkijken gaat ver over de provinciegrenzen. Naast jou zit Gerard Nijssen van het ook hele bekende en ook hele succesvolle programma Andere Tijden. Even voor de duidelijkheid, jullie werken met elkaar samen. Op welke manier? Op wederzijdse manier in de zin van Jan-Willem geeft mij mooie beelden als ik iets zoek en brengt zijn deskundigheid in over Zeeland. Want als ik een filmpje heb over Zeeland, dan zou ik niet weten waar het is, sorry, maar ik kom uit Friesland. En dat ligt gevoelig hè, als je een fout maakt. Als je een boerin laat zien in een dracht en het is een Akselse dracht en je zegt dat ze van Walcheren komt, dan krijg je brieven? Ik niet direct, maar want ik ben degene die bij Andere Tijden alleen maar het beeld levert. Ik heb niet de sonore stem van Jan-Willem. Dus je zult mijn stem niet horen bij Andere Tijden. Dus ik zorg voor de archiefbeelden. En als wij Zeeuwse onderwerpen hebben, kom ik natuurlijk sowieso bij Jan-Willem terecht. Heb je het dan bijvoorbeeld over 1953? Ja, bij de 50-jarige herdenking van de watersnoodramp van 1953. En de recente van 60 jaar. En dan hebben we ook een leuk soort wedstrijd zo van wie komt met de mooiste nieuwe beelden. Maar het leuke vind ik tussen ons is dat we het elkaar ook gunnen. Je kunt natuurlijk ook heel erg zo verstoppertje spelen en de beelden voor jezelf houden en niet uitventen. Ja, want jullie wisten ook beelden dus uit. Ja, hoe gaat dat dan? Bijvoorbeeld, want er doken op een gegeven moment, onlangs doken er hele unieke kleurenbeelden op van de watersnoodramp. Hoe ging dat toen? Ik had van de burgemeesterszoon uit Veren een filmpje gekregen met kleur. Daar stelde ik Gerard van op de hoogte. En toen zei hij, er is nog meer. Ja, en toen zijn we uit gaan wisselen. En toen konden wij Omroep Zeeland kon een hele uitzending maken met de ramp in kleur. Heel bijzonder natuurlijk is dat geweest. Ja, want het is ook op zich, ik doe dit werk sinds 1989, dus ik zoek beelden. En ik heb ook altijd bepaalde beelden die ik graag wil vinden. En ik wilde heel graag kleurenbeelden van de watersnoodramp vinden. Dus eigenlijk al die jaren al, als ik in archieven kom, keek ik ook even of er misschien iets van kleur over de watersnoodramp was. Omdat ik weet, het is niet alleen voor Zeeland een groot ding, het is voor heel Nederland een groot ding. En er was alleen maar zwart-wit en Jan-Willem had al wel een keer de kleurendia's, maar nu hadden we hem ook in kleur. En het geeft gelijk een andere gevoel van nog dichterbij op, je zit nog dichter op de huid van de mensen van toen. Ja, Willem, even voor... heel even we hebben nog een leuk voorbeeld. Jij had toen dat filmpje gevonden over die Duitse soldaat, hè? Ja, dat is meneer Steinl. Meneer Steinl, ja. Hoe zat dat toen? Ja, liet hij aan me zien, wij denken dat het in Zeeland is. En toen kon ik gelijk zeggen van waar het was. En
Het is het hele verhaal geworden van de soldaat zonder vijand, wat Rebecca en ik gemaakt hebben. Waar we toen ook een NL-award voor gekregen hebben. Ja, terecht. Eigenlijk Ja, dat liet jij de steen rollen in het begin. Ja, en dat is ook het mooie eigenlijk dat je ziet van mensen denken dat je elkaar bijt, hè, regionaal en landelijk, maar dat hoeft helemaal niet. Jij zegt het is heel belangrijk, hè, dit soort regionale televisie, geschiedenisprogramma's. Waarom? Nou, ik denk voor mijzelf is het belangrijk, omdat het voor mij, we hadden het, ja, het is een soort met piramide ook. Hè, van je hebt de regionale omroepen, je hebt de regionale archieven, je hebt de hobbyisten die films verzamelen. Dat is zo'n beetje mijn vergaarbak waar ik films uit probeer te vinden over bepaalde onderwerpen. Want die mensen komen eerder naar regionale omroepen toe dan dat ze naar landelijke omroepen toe komen? Bij Jan Willem zeker, ja. Want ik denk dat Jan Willem ook op die manier ook in een gat is gesprongen, omdat Zeeland volgens mij niet echt een goed functionerend provinciaal audiovisueel archief heeft. Klopt dat, Jan Willem? Dat klopt helemaal, ja. En dan denk ik ook dat het zo is van, wat ik ook merk is, bijvoorbeeld je hebt in Groningen een goed audiovisueel archief, in Friesland heb je dat ook, is dat mensen die willen ook graag, als ze hun films ergens afleveren, ook daar resultaat van zien. En ik maak ook wel mee dat mensen bij een groot landelijk archief of een film brengen en dan een half jaar later nog steeds niets gehoord hebben. En dan is het natuurlijk niks leuker dat bij Jan Willem is de lijn zo kort. De mensen hebben het zelfs op tv kunnen zien. Je hebt eerder gezegd van zonder zo'n programma als Jan Willem zou er misschien toch een hoop uniek, heel bijzonder en ja, belangrijk materiaal in de vuilnisbak verdwijnen. Ik denk zeker dat het zo is dat mensen weten nu dat het er is, worden ook gewezen op de waarde die het heeft en zullen dan ook eerder denken van, oh nou, misschien kunnen we die meneer van Omroep Zeeland er gelukkig mee maken. En, dan, en het is ook een soort met zwaankleef aan. En dat niet alleen, hè, maar de mensen vinden het verschrikkelijk leuk om hun werk op televisie terug te zien. En ja, er is zoveel respons in de provincie, want dat zullen jullie zelf als verslaggever ook wel merken, dat je zo vaak mensen hoort, mijn opa was laatst op televisie. Of mijn buurvrouw is ook geweest. Ja. Ondertussen heeft iedereen hier in Zeeland dan een kennis of familie die een terugkikker is geweest. Ja. Maar jullie gaan om een bekende te zien. Precies. Ja. En van al die plaatsen te herkennen van vroeger. Hè, want dat merken wij natuurlijk ook. Want je beelden uit de jaren 60, uit de jaren 70 dan. Maar jullie gaan opnieuw met elkaar samenwerken de komende tijd. Want er komt een serie aan over de jaren 45, 50, Jan Willem. Hè, de wederopbouw van Nederland. En daar heeft Terugkieken vanuit Zeeland ook weer een steentje bij gedragen. Dat is een NTR-serie. Die heet Na de Bevrijding. Die komt vanaf januari. En eigenlijk hadden we daarvoor de oorlog gemaakt. Waar Jan Willem natuurlijk ook weer Jan Willem heeft bijgedragen. Voor de oorlog? Nee, na de bevrijding. Na de bevrijding, ja. En toen hebben wij een aflevering gemaakt over Westkapelle. Nou, de NTR wil iets hebben over Westkapelle. Ja, wij hebben de beelden. Het zijn onze vrienden. Dus Terugkieken meer dan gewoon een leuk programma op de vrijdag, maar blijkbaar dus ook van grote historische waarde. Zonder meer. Zonder meer. Ook voor komende generaties, omdat het materiaal behouden blijft. Wat misschien, de kans is toch groter dat het op de vuilnishoop was beland. En wat voor mij ook heel belangrijk is, kijk, ik heb wel beelden van Walcheren of van de kapellen. Maar het mooie is dat Jan Willem heeft amateurbeelden ervan. En dat heeft een hele andere laag, een heel andere betekenis. En dat komt gewoon heel anders aan bij mensen. Dus daar maak ik dan ook heel graag gebruik van als het kan. Nou Willem, voor jou het laatste woord, even heel kort. Gaat het ophouden, die beeldenstroom? Want mensen blijven naar je toe komen. Ja, nee, dat houdt niet op. Echt niet. Dus er ligt nog veel op zolder? Ja, maar dat niet alleen. Ik heb nog niet aan videobanden gezeten. Ik doe alleen maar film tot nu toe. Dus dat is nog een heel... Ja. Een mer à boire, zoals ze dan wel eens chic zeggen. Jan Willem Alteunissen van Terugkieken en ook Gerard Nijssen van Andere Tijden. Dankjewel dat jullie hier waren. Graag gedaan. We hebben hier een onbekend hoofd, maar een hele bekende stem. Hè? Meneer Jaspersen, regelmatig beller bij Zegt u het maar. Wat heeft u meegenomen? Ik heb vorige week ben ik 2 keer op de Zegt u maar geweest over het schip van mijn opa. En daar heb ik hier de afbeelding van bij, waar hij ten eerste de goudkist mee opgevist heeft. En wat in 1940 zijn schip door de Fransen in de fik gestoken is. En waar de ambtenaren een beetje geraaid hebben. Dus dat schip heeft ook nog een bijzondere waarde voor u? Heel, heel bijzonder, voor heel de familie eigenlijk. En u dacht dat moet op onze Zeeland-poster komen? Dat vind ik wel. Een Zeeuwse visser met een Zeeuws schip.
Nou, ik zou zeggen, we gaan hem maken. En ja, nu kan u hierover niet meer bellen en zegt u het maar natuurlijk. Wat wordt het volgende onderwerp? Ik had nog deel 3 en dat komt er nog aan van de week. Dat gaan we nog afwachten. Nou, dank u wel. Laat een foto maken en we gaan hem op de poster zien. Ik heb inmiddels ook nog Nick uit Vlissingen. En dat is, ja, je hebt ook iets bijzonders, hè? Iets heel bijzonders wel. Ja, ik heb begrepen dat het nog niet vaker gedaan is. Of tenminste veel vaker. Ik was een van de eerste die dit liet zetten. Laat ik het zo zeggen. Ja, we hebben het over een tatoeage. Waar heb je hem staan? Op mijn rug. Ja, ik ben heel benieuwd. Het is een echte Zeeuwse tatoeage, als het goed is. Ik zie Zeeuwse knopen. Ik zie een Vlissingse fles en ik zie ook nog Zeeuwse schortenbond. Waarom mocht dit op je rug? Waarom niet? Je mag trots zijn op je afkomst, toch? Zullen we weer even draaien? Ja. maar trots op je afkomst. En toen dacht je, ik ga typisch Zeeuwse dingen op mijn rug laten zetten. Ja, daar komt het op neer. Ja. Ja. Wat zeiden ze wat zei de man die dat doet? Ik begreep van hem dat ik de tweede was waar hij dit bij deed tatoeëren. En ja, de fles was een samenstelling van mijn eigen ideeën, zeg maar. In samenwerking met. Dus, ja. Alleen jammer dat je hem zelf niet ziet. Ja, in de spiegel, hè. Ja, iedere dag even kijken. Ja. Ja, dus. Nou, heel veel verschillende dingen dus op die Zeeland-poster. Van tatoeages tot borden met herinneringen. Ja, het kan niet op hier vanavond. Ja, we zaten natuurlijk allemaal even met verbazing, maar ook misschien wel een heel klein beetje bewondering te kijken naar deze getatoeëerde rug met die mooie Zeeuwse voorwerpen. We hebben het u beloofd, gedurende deze uitzending zijn er verschillende momenten waarop we naar de nieuwsredactie gaan. Want ja, wat is er allemaal in Zeeland gebeurd vandaag? Ja, een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Gisteren 2 ongelukken met de dodelijke afloop van 2 wegwerkers. Het is vrij uniek in Zeeland. Politie spreekt wel over een duidelijk verschil tussen de 2 ongevallen. Ja, het eerste is echt een bedrijfsongeval. Het gebeurde tijdens werkzaamheden rondom het asfalteren van een fietspad. Daar is de bestuurder van dat apparaat, toen hij eruit liep, is die klem komen te zitten bij een oplegger die achteruit reed. Daar is hij dodelijk bij verongelukt. Maar het is geen verkeersongeval. Het tweede op de A58 is echt een verkeersongeval. Er stond een bus op de vluchtstrook. En er is een vrachtauto op onverklaarbare wijze van de normale rijbaan afgegaan. En die is precies in die auto gereden. Ja, de bestuurder liep daarbij en die is dus dodelijk verongelukt. Gelukkig is het wel zeldzaam dat er 2 ongevallen gebeuren met mensen die aan het werk zijn aan de weg in Zeeland. Ja, ik denk dat je dat vroeger vaker zag, maar dat met name er de laatste jaren gewoon heel veel gedaan is aan veiligheid. Ook wel bewustwording. Gelukkig komt het niet veel voor en dan 2 op 1 dag is wel heel bijzonder. Ja, en het doek is gevallen voor basisschool De Tunnel in Schoren. Komt eigenlijk allemaal door een administratieve fout van de gemeente. De subsidiekraan is dichtgedraaid. De Rijksoverheid geeft al jaren geen subsidie meer aan de school. Ze hebben gestreden tot het laatste moment, de inwoners van Schoren. Hun flyers konden de gemeenteraad echter niet meer overtuigen. Vanaf 2017 is er geen subsidie meer voor de school. Zeer teleurgesteld. We hebben alle moeite gedaan om met alle politieke partijen te praten. En dan blijkt toch dat ze eigenlijk niet zo heel goed geluisterd hebben. De actievoerders geven nog niet op. Ze willen nu proberen om de fout van de gemeente te herstellen en toch in aanmerking te komen voor subsidie van het Rijk. Het was een verrassing afgelopen weekend. De winnaar van de kunstmarathon, de 25-jarige Huub van Noorden. Ja, gisteren werd hij gehuldigd bij zijn eigen atletiekvereniging. En ik vind het ook wel een erg sterke tekst als je dan zegt, ja, het had nog wel 10 kilometer langer. Kun je dan namens het bestuur dit overhandigen, namens het stadsbestuur. Ik zal hem overpakken. En als extra beloning mocht Van Noorden de marathonvlag strijken. En dat was lastiger dan verwacht. Wil je dat? Tuurlijk. Mag ik een dag nemen? Ja, ik ben niet zo sterk.
Ja, de vlag van de marathon die gestreken wordt. Ja, waar gaat het ons vanavond om natuurlijk? Dat de vlag van Omroep Zeeland niet gestreken hoeft te worden. Voor het geval dat u later heeft ingeschakeld en ook aan de kijkers die natuurlijk al wat langer zitten te kijken. Nogmaals, goeie avond. U kijkt naar een speciale actieuitzending van Omroep Zeeland tussen 6 en 9 uur vanavond. Heeft allemaal te maken met dat wij aandacht willen vragen voor de enorme bezuinigingen die gaan plaatsvinden op de publieke omroep. De regionale omroep, die is daar een onderdeel van. Alleen ja, dat zijn veel kleinere organisaties en kunnen dus die enorme bezuinigingen niet dragen. In deze uitzending kunt u ook binnenlopen. U heeft het al een paar keer gezien. Hè. Als u dat doet, neemt u dan alsjeblieft dat speciale Zeeland voorwerp mee bij u thuis. Hè. We zagen net die tatoeage op die rug, dus dat mag ook. Maar goed, loopt u binnen en vertel ons met dat voorwerp wat voor u het Zeelandgevoel symboliseert. Afgelopen uur zag u naast mij Elze van Hermon. Die is weg, die komt zo meteen weer terug. Maar voorlopig zit naast mij Koen Teubes. Koen? Ja, goedenavond. We gaan het hebben over dieren. Dieren en Omroep Zeeland, misschien niet de combinatie die u gelijk herkent. Maar dieren zijn naast bijvoorbeeld een ondergang van een fabriek als Ternfos of bijvoorbeeld een ongeluk op de A58 ook onderdeel van het nieuws dat wij brengen. Niet dat we een kat aan een nieuw baasje helpen uit het asiel. Nee, dieren kunnen op andere manieren ook de gemoederen flink bezighouden. En daarover praat ik met Peter de Jonge, oud-hoofdredacteur van het Algemeen Dagblad, en Mark Rijk, verslaggever bij Omroep Zeeland. Peter, we beginnen bij jou. Dieren in het nieuws. Zitten mensen daar thuis op te wachten? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat eigenlijk alle onderwerpen die emotioneren en die dicht bij het hart van mensen liggen, ja, dat mensen daar van smullen. En je ziet dus dat abstracte onderwerpen veel lastiger zijn en veel moeilijker over het voetlicht te tillen dan het leed van een klein, jong, rood katje. En dat gaat dan dus ten koste van serieuze onderwerpen als bijvoorbeeld politiek nieuws? Nou, of het ten koste gaat, weet ik nog niet eens. Het is meer, je moet het een beetje zo zien. Het politieke nieuws, dat is het voedsel. Hè. Het echte zware nieuws is het voedsel voor onze geest. Maar dat is een beetje droge kost. En dan moet je af en toe eens wat doorheen malen om het lekker te kunnen verteren. Zoals je ook bij een kind doet, als het eten niet op wil, doe er een beetje appelmoes door, gaat het toch naar binnen. Ja, Mark, jij hebt live verslag gedaan van een zoektocht naar een poes Fiona in Middelburg. Hoe is dat? Aan de ene kant doe je soms verslag van een brand, een grote brand, en aan de andere kant een verdwenen dier. Hoe is dat? De afwisseling is ontzettend leuk. En ja, Fiona, dat is een goed voorbeeld inderdaad. Hoe was dat ook alweer? Die poes die was weg? Die was weggelopen? Fiona was kwijt en die bleek te zitten bij de rechtbank in Middelburg in een grachtenstelsel. En er werd gehoord, poes Fiona. Onder in het water konden ze daar naartoe. De reddingsbrigade uit Middelburg, de Van Dixhoornbrigade, die gingen daar, 's avonds gingen ze daar kijken, zetten ze daar eten na. Maar ja, dat konden ze natuurlijk niet de hele dagen daar doen. Dus die moest gevangen worden. En het is nieuws, want het houdt mensen dan bezig? Ja, inderdaad. Vooral in Middelburg op een gegeven moment. Ik kreeg de tip via een eindredacteur die zei, ga eens even kijken daar. Wat is daar nu precies aan de hand? Ja, ik ben daar naartoe gegaan. De Van Dixhoornbrigade die wou net het water in. En ja, zo is het eigenlijk het balletje gaan rollen. Want het was een soap over meerdere dagen. Want het houdt dan mensen dan in Middelburg ook bezig? Waarom brengen wij dat dan? Nou, wij brengen het inderdaad, wat Peter ook al goed aangaf, het is de mix van nieuws natuurlijk. Je hebt de harde nieuwsfeiten, maar ook de dierennieuws, mensen, die zien dat graag. Je merkt het, wij zien het vooral op de internetsite natuurlijk ook, waar veel naar gekeken wordt. En het dierennieuws, dat is toch nieuws wat echt populair is. Ja, Peter, bij het Algemeen Dagblad hield je daar ook rekening mee? Dat bijvoorbeeld een dierenfoto op de voorpagina meer verkocht dan het aftreden van een premier bijvoorbeeld? Het gaat niet zozeer om het aftreden van een premier is natuurlijk wel onvergelijkbaar. Maar het is wel zo dat dieren, dat feel-good news, de verkoopcijfers van een krant niet in de goede richting schuiven. Ja, maar is dat niet frustrerend voor ons journalisten? We hebben dagenlang gewerkt aan een stevig politiek verhaal. En dan komt er inderdaad een poes voorbij. En de mensen willen alleen maar eigenlijk, we zien het ook op de site, dat verhaal zien. Ja, maar ik geloof niet dat mensen alleen maar dat verhaal willen zien. Ik denk dat mensen het andere verhaal ook willen zien. Maar dat is beter verteerbaar om nog maar eens een keer in die voedselketen te blijven dan als je daar wat lichters tegenover krijgt. En ja, we zijn natuurlijk ook een beetje wonderlijk volk. Hè. Beesten zijn heel erg belangrijk. Volgens mij zijn we de enige land ter wereld die een partij voor de dieren heeft. Dus het wil wel iets zeggen over ons gevoel daarmee. Dus ik wil het ook niet. We moeten als journalisten dingen niet te klein maken en zeggen, dat doen we niet eigenlijk, dat is beneden onze waardigheid. Maar kan het te groot maken dus ook?
Ja, dat kan ook. Dat kan ook. Je kan het overdrijven. Als je je uitzending ermee begint, dan doe je het niet goed. Ja, en niet alleen halleluja hoor. Want op de internetsite zijn er heel veel negatieve reacties ook binnengekomen van... moet Omroep Zeeland nou telkens dit nieuws, die kat, telkens volgen? Wordt het niet te veel voor Omroep Zeeland? Maar mensen kijken wel. Ja, dat merken wij wel. En je merkt het ook gewoon inderdaad op straat. Hoe is het met Poes Fiona? Ja, dieren in het nieuws. Wat komt er zo al langs bij Omroep Zeeland? Een compilatie. Uit de Westerschelde bij Hoofdplaats is een gewonde jonge zeehond gered. De strandwacht van Vlissingen trof het diertje aan op een zandplaat na een melding. In juni kwam de WK-meel bij vogelopvang De Mikke in Middelburg binnen. Helemaal besmeurd met oranje verf. Na een intensieve behandeling is hij weer wat witter. Rottweiler Didi, hier gefilmd door eigenaresse Rita Christelijn, ontmoet zeehond Henkie van het weekend op het strand te Scharendijken. Henkie schrikt eerst van de hond, maar keert dan terug naar de kust. Nou, de reddingsactie is zojuist gestaakt naar Poes Fiona en wederom is de poes niet gevonden. Rond 5:30 gingen vrijwilligers van de Van Dixhoorn reddingsbrigade het water in. En ze deden dat deze week al voor de 4e keer. Ja, Mark. Ja. Is dat je hoogtepunt tot nu toe hier bij Omroep Zeeland? Nee, er zijn genoeg hoogtepunten. Iedere dag is eigenlijk een hoogtepunt hoor. Ja, maar toch wel bijzonder. Je staat daar dan live. Weet je trouwens hoe het nu gaat met Poes Fiona? Met Poes Fiona zelf niet, want de eigenaresse die wilde geen contact met de Omroep Zeeland. Die was het helemaal zat na al die dagen. Ja, nou eigenlijk na 1 dag nog al, maar Poes Fiona is uiteindelijk gered. Ja, door dus vrijwilligers. En dat rechtvaardigt het ook dat wij erover berichten. Omdat anderen er opeens natuurlijk inspringen. Ja, Peter, er zullen misschien mensen denken... er komt weer een filmpje van een dier langs. Daar heb je Omroep Zeeland weer met de dieren. Ja, wij zijn altijd bang als krant, als omroep... dat we beoordeeld worden op dat soort dingen. Ik hoor over de PZC ook mensen zeggen... ja, altijd die ongelukjes, vrouw breekt pink tijdens een fietsongeval... Daar wordt heel kleinerend over gedaan. Terwijl juist het kleine nieuws echt hartstikke belangrijk is. Het nieuws dat heel dichtbij is. Nieuws om de hoek. Het nieuws om de hoek, het nieuws dichtbij zal hartstikke belangrijk zijn. Daarom is het ook zo belangrijk dat er een regionale krant is. Dat er een regionale omroep is. Dat er concurrentie is op dat gebied. Want samenwerken is een prachtig idee als je de dingen laat doen door degene die erin gespecialiseerd is. Maar kies dan ook je specialisaties uit. Dus we hadden net hiervoor een gesprek met Peter Jansen en Edwin de Kort over samenwerking. Dan denk ik, prima. Als ik zag hoe de PZC stond te stuntelen met videootjes die ze op hun site zetten. Dan denk ik, er is een professionele omroep hier in Zeeland die fantastische opnamen maakt, die dat heel goed kan. Zet die beelden dan op je site. En degene die goede achtergrondverhalen kan maken, en dat kan de PZC ook, zet die dan op de site van Omroep Zeeland. Maak je al een stap voorwaarts, hoef ik niet zo vaak te schakelen tussen de ene en de andere site. Ja. Mark, als je dan toch serieuze onderwerpen wil maken en verkopen, kan je dat op zo'nzelfde manier doen als bij Poes Fiona? Dat is denk ik de uitdaging ook, hè? Hoe bedoel je dat? Het brengen ervan? Ja, het brengen. Ik bedoel, een serieus politiek onderwerp. Als je dat heel luchtig maakt, zoals bijvoorbeeld bij de Poes. Ja, ik weet niet wat daar de grens bij is. Maar... Ja, dus eigenlijk zijn we daar altijd mee bezig met een onderwerp. Soms zware brokken, die moet je heel licht de mensen geven. En ook vooral natuurlijk, we zijn televisie en radio. Dus daar moet je heel goed over nadenken hoe je zoiets brengt. Ja, we hoorden al, dierennieuws scoort. Is dat belangrijk, dat iets scoort? Belangrijker dan bijvoorbeeld het aftreden van een burgemeester? Dat we gaan voor de kliks op de website, de views bij Omroep Zeeland en radio, de luisteraar? Nee, zeker niet. Voor mij absoluut niet. Want we horen het bij de krant dus wel, want het moet wel verkopen. Nou, het moet verkopen, het is wat je in de etalage zet. Hè? Het is dus niet zo dat dit is mijn assortiment. Wij zijn gespecialiseerd in dieren. Nee, je zegt, wij hebben ook iets leuks vandaag. Iets positiefs, iets aangenaams in deze krant, waardoor je hem zeker even gaat pakken. Maar als je gaat bladeren, moet je ook de dingen met substantie tegenkomen. Want daar gaat het natuurlijk vooral om als je een serieus medium wil zijn. De sandwichformule, als het ware. Het is een mix van die dingen die een product goed of minder goed maken. Het kan en mag allebei. Zeker. Hartelijk dank, Peter de Jonge en Mark Rijk. En dan nu Michiel van der Velde in gesprek met Marion van Iwaarden. Ja, inderdaad. Marion van Iwaarden, bekend van Too Unlimited, verschillende jazzbands. Maar ooit begonnen bij Omroep Zeeland, hè? Ja, leuk hè? Dat ik nu weer hier sta. Maar hoe ooit begonnen hier, vertel. Nou, ik had zangles van
Titia Dijkstra. En zij zei, joh, we hebben de zomerradio bij Omroep Zeeland. Wil jij een keer meedoen? En ik heb toen de zomerradio heb ik opgetreden door heel de provincie. Dat was hartstikke leuk. Dat is mijn begin. Nou, toen heeft je carrière een vlucht genomen, maar vorig jaar van het Engels overgestapt in het Nederlands eigenlijk. Waarom? Omdat ik nu zelf aan het schrijven ben en omdat ik dat makkelijker vind in het Nederlands. Dus vandaar. En nu heb ik begrepen, komende vrijdagavond, The Voice of Holland, de Blind Auditions. Bij welke coach zit je? Nee? Kan ik helemaal niet vertellen. Jullie moeten gewoon allemaal kijken. Maar het is wel waar, hè, vrijdagavond? Het is wel vrijdagavond, ja, zeker. En ik vind het ook heel spannend, hoor. Wat de reacties zijn van de mensen. En ja, ga gewoon kijken en je ziet vanzelf wat er gebeurt. Nou, misschien voor de mensen thuis, ga allemaal niet met je ogen dicht gaan zitten. Gewoon het hele optreden kijken en vrijdag weer, hè? Ja, vind ik ook. Welk nummer komt er? Voeten in het zand. Wordt ook veel gedraaid op de radio bij ons. Dus voor de trouwe luisteraars gaat dit zeker bekend in de oren klinken. Dit is Marion van Iwaarden. De wind waait over de duinen en streelt mijn haar zacht in mijn gezicht. De zee reist door mijn lichaam, ik proef het zilt en zuiver van het licht. Ik kan mijn stappen tellen en ik kijk naar het onaangeraakte zand. Door wit omrande golven, ik hoor hoe het water neerkomt op het strand. Zo kom ik graag naar jou terug, mijn zeemeland. Het vlakke, de rust en de stilte, hier ben ik thuis, mijn zeeland. De wijdheid van de Noordzee lost zich op tot aan het duin. Het water dat nu afgaat laat het streep na van wier en van schuim. Kleine witte schelpen prikken stiekem mee. De zon op het water, mijn gedachten zijn vrij. Langzaam aan loopt het strand weer vol. Ik ga mijn weg terug, misschien dat ik later weer kom. Zo kom ik graag naar jou terug, mijn zeemeland. Het vlakke, de rust en het stilte heen over langs de vingers van mijn hand. Mijn zeeland. Het tijd trekt tegen de tijd weer mee, het ritme van de Zoute Zee. Het tijd trekt tegen de tijd weer mee, het ritme van de Zoute Zee. Het tijd trekt tegen de tijd weer mee, het ritme van de Zoute Zee. Het tijd trekt tegen de tijd weer mee, het ritme van de zee. Mijn zeemeland. Het vlakke, de rust en de stilte heen over langs de vingers van mijn hand. Oh, zo kom ik graag naar jou terug, mijn zeemeland. Het vlakke, de rust en de stilte heen over langs de vingers van mijn hand. Mijn zeeland, mijn zeeland, mijn Zeeland is vooral ver weg. En dat moeten we vooral niet willen ontkennen. Er is geen imagocampagne die dat kan veranderen. Het enige wat we kunnen doen in Zeeland is een fantastische voorziening creëren die een reis waard is. En dan moeten we af van het eilandengevoel van waar die voorziening zou moeten komen. En als ik het over voorziening heb, dan denk ik bijvoorbeeld aan een geweldig museum.
Een geweldig, dus blijkbaar nog geweldiger dan het Zeeuws Museum. Een geweldig museum om het imago van Zeeland op te kikken. Daar gaan we het over hebben. Het beeld wat Zeeland oproept, blijkbaar bij de rest van Nederland. Die toch voor een belangrijk deel Zeeland blijkbaar nog steeds ziet als een vakantieland. Waar je een paar dagjes of 2 weekjes naartoe gaat en daarna weer snel naar huis rijdt. Aan tafel zitten Maan Leo, schrijfster, blogster. Goede recensies op het boek Ik ben Maan. En daarnaast de relatief nog nieuwe burgemeester van Middelburg, Harald Bergman. Allebei heel hartelijk welkom. Ik begin met de constatering dat jullie allebei buitendiekers zijn. Hè? Dus jullie komen van buiten. Maan, zo'n 10 jaar geleden als een van de eerste studenten van de Roosevelt Academy hier naartoe gekomen. Ja. En in Zeeland gebleven, in Middelburg gebleven. Ja. Waarom? Toen ik naar Zeeland kwam, naar Middelburg kwam, ik was nog nooit verder dan Bergen op Zoom geweest. Dus voor mij was het echt een nieuwe wereld. En voor mij was, ik heb in Zeeland ongelooflijk veel kunnen doen en ontwikkelen. Eigenlijk veel meer dan ik heb daarna nog even in Utrecht gestudeerd. Ik heb hier in Zeeland en in Middelburg veel meer bereikt dan ik ooit in Utrecht had kunnen bereiken. Had je dat gedacht? Absoluut niet. Ik dacht dat ik hier 3 jaartjes zou komen studeren en daarna weer heel snel weg zou zijn. En ikzelf, maar ook heel veel studenten van de Roosevelt met mij zijn echt verliefd geworden op Zeeland. Dus dat is wel bijzonder. Harald Bergman, toch ook vanuit de Randstad hier naartoe gekomen. Waarom? Ik wilde een nieuwe stap maken in het burgemeester zijn. En we hebben thuis vooral gekeken van waar zouden we willen wonen. Want dat is hier een beeld van Zeeland? Vakantieland. We kwamen wel vaker in Zeeland. Met name Walgen, Veren, Vlissingen, de boulevard en Middelburg natuurlijk. Hè, een prachtige binnenstad. Maar dat was ook ons beeld. En zo'n beetje de arrogantie van de Randstad. Alles wat buiten de Randstad is ver. Ja, daar hebben we weinig mee. En wat heb je aangetroffen in Zeeland? Een fantastische stad, Middelburg. Maar gewoon ook een prachtige provincie. Waar je als burgemeester ook gewoon nog burgemeester kan zijn. Waar je op straat mensen kan aanspreken, contact kan hebben, goedemorgen kan zeggen. En waar mensen bereid zijn om ook voor elkaar iets te doen. Maar ook een provincie waar wat te doen is, behalve op vakantie. Ja, er is heel veel te doen. Industrie, noem maar op. Ja, er is heel veel. En we hebben natuurlijk het imago van vakantieland, zon, zee en strand. Dat vinden we allemaal geweldig. Maar we hebben als Zeeland natuurlijk wel veel meer te bieden dan alleen dat. Maar waarom lukt het ons niet om dat uit te dragen? Ja, het is een beetje de trots van ons Zeeuwen. Ik ben nu ook Zeeuw, niet heen van origine, maar ik voel me wel zo en ik vecht er ook voor. En dat is een beetje ook de bescheidenheid. Aan elkaar weten we wel te vertellen waarom we zo geweldige dingen doen. Maar buiten die provinciegrenzen doen we dat te weinig. En we moeten te bescheiden. Absoluut. We moeten ons beter vermarkten van wie zijn we, wat kunnen we en wat hebben we ook te bieden. Hè? Want moeten we aantrekkelijk zijn, wil mensen ook echt hier gaan vestigen, wonen en of werken. Want inderdaad, Maan Leo, wat hebben wij te bieden aan de rest van Nederland, behalve die 14 dagen vakantie? Ja, en dat is ook, ik merk dat mij dat best wel irriteert. Dat iedereen het maar heeft. Ja, Zeeland, superleuk, huisje in Zoutelanden. Dat heeft geloof ik, heel Nederland heeft geloof ik een huisje in Zoutelanden. Of kent iemand met een huisje in Zoutelanden. En dat is natuurlijk hartstikke leuk. Maar als je kijkt bijvoorbeeld naar het onderwijs hier. Van basisschool tot middelbare school tot mbo, hbo, hoger onderwijs is allemaal heel erg goed. Ja, want nu is de boodschap voor heel veel jongeren van, als je een hogere beroepsopleiding gaat doen of je wil naar een universiteit, dan moet je dus de provincie uit. Maar jij zegt dus van... Helemaal niet, maar dat is wel... Je moet juist met de Roosevelt en de HZ, in de prijzen gevallen natuurlijk, je moet juist hier blijven. Ja, je moet juist hier blijven en dat is best wel een moeilijk verhaal om te vertellen. Ik werk ook op de Roosevelt, ik ben daar verantwoordelijk voor het werven van nieuwe studenten en ik roep wel eens, en dat is eigenlijk geen grapje, het is makkelijker om studenten uit Nieuw-Zeeland te overtuigen om naar Middelburg te komen dan studenten uit Zeeland te overtuigen om in Middelburg te blijven. En toch denk ik dat we ze heel veel te bieden hebben. Jij zegt, ik ben hier gekomen. Ik had niet gedacht dat ik zoveel stappen kon zetten in mijn leven als hier. Ja. Hoe komt dat, denk je? Dat je hier veel sneller je doelen hebt bereikt misschien wel? Nou ja, ik denk dat hier nog veel meer dingen open liggen. Dus ik heb bijvoorbeeld, toen ik hier student was, een studentenvereniging opgericht. Ik heb de theaterclub opgericht. En toen hadden we een toneelstuk gemaakt. En toen gingen we naar de Schouwburg en zeiden we, goh, kunnen we dat hier uitvoeren? Ze zeiden, ja, hartstikke leuk. Moet je voorstellen dat 15 studenten in Utrecht naar de Schouwburg gaan en zeggen, mag ik hier mijn toneelstuk uitvoeren? En dan zeggen ze, ja, hallo. Maar is dat dan omdat het er nog niet is? Of is dat gewoon toch een bepaalde gemoedelijke mentaliteit? Beide. Ik denk dat er ligt nog heel veel open. Zeker voor jonge mensen.
Weet je, nu met de Roosevelt, met succes van de HZ. Is er nog heel veel mogelijk? Er is nog niet heel veel, maar de lijnen zijn ook heel kort. Dus je kan relatief makkelijk mensen bereiken. Je kan makkelijk de telefoon oppakken en bellen en maar kijken wat er gebeurt. En het leuke voor mij van in Zeeland wonen is, als ik de telefoon oppak en ik bel iemand en ik vraag, is dit mogelijk? Dat het antwoord dan vaak ja is. En dat is inspirerend. Zeeland is dus duidelijk meer dan een vakantieprovincie. Het is bijvoorbeeld ook de provincie van prestigieuze evenementen als de Four Freedoms Award. Het is ook de provincie, terwijl we toch het beeld hebben in de rest van Nederland dat Zeeland voor grotendeels orthodox gereformeerd is, dat juist hier de eerste SGP-vrouw opstond. Ik denk van als de mannen de verantwoordelijkheid niet nemen, ja, dan moet je niet zeuren als er een vrouw komt die het nu wil en het kan. Of Lilian Jansen echt de politiek ingaat, hangt af van de leden van de SGP in Vlissingen. We have to commit to recommit ourselves. Gezien zijn leeftijd reisde toen Nelson Mandela al niet veel, maar hij kwam wel naar Middelburg. Harald Bergman, het imago van Zeeland, vakantieland. Maar nou zitten we toch weer nu met een campagne Zeeland, rust en ruimte. Is dat de boodschap dan die we uit willen dragen? Nou ja, kijk, dat zijn ook positieve kanten van Zeeland. Ik bedoel, daar moeten we het niet, dat moeten we niet van tafel vegen, want dat is ook een deel van onze economische motor. Daar draaien ook heel veel recreatiebedrijven en alle toeleveringsbedrijven op. Ik vind ook dat we de andere kanten moeten laten zien waar we ook goed in zijn. In die andere kanten zijn? Motor. Dat zijn de havens. We hebben 3 grote havens, Vlissingen, Borselen, Terneuzen. Wij zijn zeg maar het middengedeelte tussen Antwerpen en Rotterdam. Op het moment, kijk, voor iemand uit China die wil gaan investeren, die ziet Nederland als een speldenprik. Ja, of die naar Rotterdam gaat zitten, nee, dat maakt hem niet uit. Op het moment dat wij zeg maar, onze havens met elkaar kunnen verbinden, op een of andere manier, zonder zeg maar, dat het één grote haven wordt en we zijn het niet meer. Ik denk dat we meer te bieden hebben in de concurrentie naar elkaar toe. Ook in het versterken van het grootste havengebied. De havens dus, wat nog meer? Ja, ik denk dat we ook heel veel moeten gaan investeren in onderwijs. Maan heeft het er al even over gehad. Op een of andere manier lukt het dus dat wij hier gewoon perfect onderwijs hebben. Niet voor niets winnen we gewoon prestigieuze prijzen. Ik vind dat we daar enorm trots op mogen zijn. Maar is dat niet iets voor de eigen bevolking waar niet echt andere mensen op af gaan komen? Nee, zo moet je het niet zien. Want ik wil het wat verder trekken. Het feit dat we hier goed onderwijs hebben, in tegenstelling tot andere delen van Nederland waar het toch wat ingewikkelder is, het zegt iets over ons. En op het moment dat wij meer investeren in ons onderwijs, dat geldt voor het basisonderwijs, middelbaar, maar ook hoger beroep en universitair onderwijs, kunnen we, als we dat beter aan elkaar verbinden, ook beter onderzoek en de wetenschap en het bedrijfsleven aan elkaar verbinden. Als je dat beter kunt verknopen, kun je ook zorgen dat er meer werkgelegenheid deze kant wordt. Maar goed, havens, zorg, wat nog meer? Zijn er nog meer dingen? Onderwijs. Echt gewoon goed onderwijs. Ik noemde inderdaad het onderwijs, dat wel zo genoemd. Maar zorg wordt toch ook telkens genoemd. En dat we daar toch heel veel blijkbaar mee kunnen winnen in Nederland. Ja, is ook zo. En in zorg is best wel veel geld te halen, maar dan moet je een goed verhaal hebben. Ik zeg, voor een goed verhaal is meer geld te regelen dan alleen maar zeggen, ik wil iets hebben. Daar moet je ook iets voor doen. En als je zorg eventueel zou verbinden aan de recreatie, ik denk dat je daar weer een geweldige boost geeft aan onze economie. Maar even, we zitten hier met z'n 4 aan tafel. Hè? Ja. Dan even mijn persoonlijke mening. Ik zit al jaren te wachten op een goede campagne waarin we Zeeland nou gewoon eens in de markt zetten als een geweldig woongebied, waarbij je binnen een uur in Vlaamse steden bent. Je bent in Breda, je bent in de Drechtsteden, in Rotterdam. Dus geweldig van alles wat. Ja. Hè? Je hebt hier inderdaad die rust, die ruimte en het strand. Maar je hebt hier ook geen files en je rijdt binnen een uur. Als je wilt, als je buiten de provincie moet wonen, rij je er toch naartoe. Ja. Waarom doen we dat niet? Waarom blijven we dan toch weer met zo'n rust en ruimte campagne komen? Ik denk dat er wel een beweging in komt. Ik kijk dan even voor mezelf terug. Toen ik vorig jaar in augustus begon, ben ik in dat hele Rijksdienstdossier getrokken, of ik nou wilde of niet. Het was 11:55. We stonden op het punt alles kwijt te raken. Zeg maar. Heel zwart-wit. Alles trok weg. Wat ik heb gezien is dat we met elkaar, dus niet alleen de bestuurders die elke dag op en neer naar Den Haag gingen om te zeggen hoe belangrijk het is dat we dat hebben, maar dat onze samenleving ook is gaan roeren. Dus het zijn niet alleen de bestuurders, het zijn ook de advocaten, de notarissen. Nou, alles wat er omheen zit, die hebben er ook werk van gemaakt. Die zijn met een bus naar Den Haag gegaan om te protesteren dat verdwijnt. Ook kunnen vertellen wat het voor hen betekent als dat verdwijnt. En als je dan ziet wat wij in een paar maanden tijd met elkaar voor elkaar hebben gebokst, wat toch overeind is gebleven. Het is misschien minder dan we hadden gewild, maar het is er wel. En ik denk, daar zit onze kracht wel in. Als we dan uiteindelijk één gemeenschappelijk verhaal hebben, vooral naar buiten toe ook laten zien waar we voor staan, wie we zijn en wat we willen. En wat we ook kunnen, gaan we het echt redden.
Maan, jij komt uit het Utrechtse. Je zei, toen ik hier naartoe ging, toen heb ik wel heel erg aan mijn vrienden moeten uitleggen. Wat ga je daar in vredesnaam doen? Ja. Die mensen komen hier op bezoek. Wat zeggen ze dan? Zijn ze toch zeggen van, goh, leuk, maar ik ga toch weer terug naar Utrecht? Ik denk dat mensen juist heel erg verbaasd zijn over wat ik hier doe, maar ook wat wij hier met z'n allen doen. Wat we te bieden hebben. Wat we te bieden hebben. En ik merk telkens als ik mensen uit de Randstad meeneem naar Zeeland, als dat is voor het nazomerfestival, voor Film by the Sea. Straks komt de Nacht van de Nachten weer aan in Middelburg. Telkens als ik mensen meeneem, dan zeggen ze, ik wist niet dat dit er was. Maar willen die hier dan ook komen wonen? Nou, Of willen hier een bedrijf beginnen? Ik denk dat je meer de nadruk moet leggen op het fijne vestigingsklimaat, op het culturele leven dat we hier hebben, het onderwijs dat we hier hebben. En je kan wel blijven roepen, ja, prachtig strand en je kan er lekker fietsen. En dat is ook zo en dat moet je ook aan vasthouden. Maar we hebben zoveel meer. Je moet ze verleiden. Ja. En niet alleen maar met je strandtentjes. Nee, het is meer dan dat. Ja. Goed. Dankjewel dat jullie hier waren. gedaan. Harold Bergman, burgemeester van Middelburg, en Maan Leeuw, schrijfster en blogster. Dankjewel. Ik heb hier een bijzondere groente. En ik moet zeggen, ik kan hem zelf niet thuisbrengen. Maar biologische boer Leo de Visser uit Rittem, wat is het? Dat is een pastinaak, een Zeeuws pasternaak. En dat is een oude groenteras. Dat is een beetje aan het terugkomen. Ik denk dat ik 15 à 20 jaar geleden was ik de eerste in Zeeland, denk ik, die ermee begonnen. En ik denk dat er nu een stuk of 10 weer binnen inmiddels. Het is eigenlijk een beetje de voorloper van de aardappel. Het lijkt er totaal niet op, maar voordat er de aardappel in Nederland was pastinaak een beetje de hoofdmoot, zeg maar. Een beetje de hoofdteelt, daar leefde niet iedereen van. Ze kunnen goed tegen vorst, je kan ze perfect bewaren. Vroeger waren natuurlijk geen koelkasten en zo. En dan was de pastinaak, zeg maar, een beetje wat toch nu de aardappel is. Die weer heel veel heet. In Engeland is dat nog wel zo trouwens. En in Zeeland is een beetje op terug te komen. Nou, het is een perfect Zeeuws product. Als ik hem verkoop, zeg ik er ook altijd bij pastinaken uit Zeeland. En als je uit Zeeland komt, dan zit er altijd een goed smaakje aan. 2 keer, dus het smaakt lekker van zijn ei. En Zeeland erbij en is dubbel. Hoe Zeeuws smaakt die? Die smaakt een Zeeuwse grond en een vleugje zout zit erin natuurlijk ook. Dat is ook wel lekker natuurlijk. Ja, en het verhaal er rond, dat doet het ook natuurlijk. Nu gaat hij ook op de Zeelandposter. Hoort hij daar nu thuis? Is nu een pastinaak of zijn er meer echt typisch Zeeuwse groentes? Ja, er zijn wel typische Zeeuwse groentes, maar ik zei zo even met iemand had ik er ook nog over, zeker alles. Maar ik verkoop ze in mijn winkel uit Mexico en Israël ook. Dus zo Zeeuws is dat eigenlijk ook weer niet natuurlijk. Frankrijk, noem maar op, overal zoutwater hebben ze zeker al. Dus daar lopen wij eigenlijk wel mee te koop, maar dat hoort eigenlijk niet. Maar de pastinaak, daar lopen we niet mee te koop en dat is wel typisch Zeeuws. Nou, als ik eerlijk ben, die verkopen die in Engeland groeit ook volop natuurlijk. En in Groningen en wat ook, maar in Zeeland. Je kan natuurlijk maar verkopen als een mooi Zeeuws product. En het verhaal er rond, dat doet het ook natuurlijk. Dus een pastinaak in Zeeland is gewoon de beste pastinaak. Nou, hij wordt ook vereeuwigd op onze Zeelandposter. Maar die is nog lang niet vol. Kom tot 9 uur, kunt u gewoon binnenlopen. Dat kan in de Kanaalstraat 64 in Oost-Soeburg. En dan vullen wij samen onze Zeelandposter. Ja, er kan nog heel veel meer bij. Dan het maken van nieuws, het brengen van reportages op radio en tv gebeurt soms met veel kunst en vliegwerk. Wat dat betreft heeft kunst misschien veel meer weg van journalistiek dan u wellicht zou denken. Het brengen van kunst op radio en tv is alleen niet zo eenvoudig. Ik praat erover verder met Leon Riekwel, oud-programmacoördinator van Bureau Beeldende Kunst in Vlissingen. En Anke Tanihatou, onze cultuurverslaggever. Hartelijk welkom, Anke, om bij jou te beginnen. Waarom is het brengen van kunst op radio en tv niet eenvoudig? Omdat kunst niet altijd 1, 2, 3 is uit te leggen. En soms ook niet meteen te begrijpen valt. Dus je moet, soms als je ergens komt en je denkt, nou ik heb een plaatje, ik ga het zo maken. Met een kunstenaar of met waar die mee aan het werk is. Dan kom je daar en denk je, oh dit gaat niemand snappen, dus dit moet ik anders gaan doen. Want je hebt maar 2, 3 minuten om voor radio of tv uit te leggen. Dat is natuurlijk wel ook iets van de laatste jaren, dat het allemaal heel kort en compact moet. En dat is ook een uitdaging, om in 1,5 minuut iets duidelijk te maken. Leon Riekwel, op welke manier heeft u daar last van, dat het moeilijk is om uit te leggen, kunst? Nou, persoonlijk heb ik daar niet zoveel problemen mee. Nou, dat is fijn. Mooi, bedankt. Nee, in eerste plaats denk ik dat vanuit mijn achtergrond als programmacoördinator en programmeur heb ik altijd wel het verhaal kunnen vertellen van de kunstenaars. Er wordt wat gefrommeld aan uw microfoon. U bent niet goed te verstaan. denkt, wat is dat nou? Maar, nee. Ja. Het is een live uitzending, dus dan moeten we wat dingen schakelen. U zegt eigenlijk, ik heb er persoonlijk niet last van, maar u
met het bureau Beeldende Kunst wilt u natuurlijk wel kunstenaars stimuleren en dat onder de aandacht brengen. En dan moet het natuurlijk goed gebeuren, zodat het verhaal achter die kunst goed naar voren komt. Dat lijkt me lastig om het te verkopen aan de pers, aan Anke, wat dat betreft. Dus waar ik net mee begonnen. Dus in feite is dat een verhaal wat je overneemt van de kunstenaar. Ik bedoel, je selecteert op een gegeven moment kunstenaars. Daar heb je van tevoren je keuze voor gemaakt. Je weet waar ze mee bezig zijn. En op het moment dat de pers binnenkomt, is voor ons uitermate welkom altijd. Omdat dat wat de mensen zien in het beeld, dus uitermate prikkelend om ook die tentoonstelling te komen bezoeken. Dan is het voor mij altijd een kleine moeite geweest om te vertellen waar het over gaat. En wat vooral ook als het bijzonder... om een reportage van 1 minuut 40 gaat? Ja, inderdaad. Nou, ja, dat zal Anke, die heeft mij regelmatig geïnterviewd. Dus die zou dat misschien kunnen beamen. Maar ja, voor mij was dat geen probleem. Anke, jij zegt, ja, soms kom ik ergens en dan heb ik zelf geen idee waar het over gaat. Maar dan moet je er wel iets van maken. Hoe los je dat dan op? Nou, je weet altijd wel waar het over gaat. Maar je ziet soms een beeld. Ik had een paar jaar geleden, dat weet Leon denk ik ook wel... moest ik een reportage maken over een werk van Michiel Paalvast. En dat is echt een hele aanstormende kunstenaar. Hij doet het goed, hij doet het erg goed, ook nationaal. Maar ik kwam daar in een ruimte en daar stond een enorme zwart-wit tekening op de muur. En ik dacht, wat is dit? En het moest een impressie zijn of het was een inspiratie op een schets van Picasso. Maar ik had die schets van Picasso niet. Ik denk, hoe leg ik dit nou uit? En toen had hij gelukkig ook een heel mooi figuratief schilderij gemaakt. Van een kunstenaar in een bos. En hij had een lichtobject gemaakt. En om de kijker dan aan de hand te nemen via dat figuratieve schilderij naar dat lichtobject, om uiteindelijk uit te komen bij die schets van Picasso, waarop hij zijn werk had geïnspireerd. Dat vind ik dan een uitdaging. Is uiteindelijk wel gelukt, maar ik kwam binnen en denk, hoe ga ik dit doen? Leon, herken je dat, zoiets? Zo'n kunstwerk wat eigenlijk niet te vertellen is, maar dat je alles uit de kast moet halen om het toch... Ja, zonder meer. Dat is, de ene keer is het heel makkelijk. Hè. We hebben het met het Huis van Tinkerbell gehad. Het was in feite een verhaal wat... met de 2 asielzoekers? Ja, met de 2 asielzoekers. Het was een verhaal wat, zal maar zeggen, toch al van tevoren gespeeld had in de pers. Maar je kunt ook duidelijk uitleggen waar het om gaat. Het is een zaak die nationaal en internationaal speelt. Maar op het moment dat je binnen een abstractere vorm van het kunstgebeuren komt... ik heb dat met Alex Vermeulen meegemaakt, boven in de Watertoren. Waarin een soort muzikale ruimte was gecreëerd. Waar mensen bijna konden opstijgen van de aarde. Nadat je heel die toren had doorgelopen. Ja, dan kost het iets meer moeite om uit te leggen. Buiten het feit dat men wel ervaart wat daar gebeurt op dat moment... Maar op het moment dat er hele concrete vragen komen, ja, dan heb je iets meer energie nodig om dat uit te leggen. Ja. Al een paar jaar, misschien een vreemd bruggetje, we gaan het over bezuinigingen hebben, want ook de kunst heeft te maken met bezuinigingen. Wij gingen de straat op met de vraag, is het erg dat er op kunst wordt bezuinigd? Wat vindt u van de bezuinigingen op de kunst? Nou, ik ben daar niet echt op tegen. Op die bezuinigen, want ik vond het de laatste jaren eigenlijk wel een beetje te gek worden. En soms denk ik inderdaad dat het allemaal wat te ruimhartig gaat in de kunst. Maar er mag zeker wel bezuinigd worden, er moet overal bezuinigd worden. Voor mij hoeft er niet verder bezuinigd te worden op kunst, hoor. Hier in Zeeland heb je al heel veel musea's en kunst. En ik vind dat het geld naar de mensen moet die het echt nodig hebben. Ik vind onderwijs eigenlijk veel belangrijker dan kunst. De leuke dingen die we nog hebben, dat is de kunst en cultuur. En als je daar ook nog op gaat bezuinigen, dan denk ik dat de mensen heel chagrijnig gaan worden.